ons kinderen salune. Ieder is de gekste van de deur en is hier de luchteren. Schuif voor iedereen te drinken, hier is een gekke wie een suk. Schien aan, dat is de wie, in al gezoeken weer verdriet. En is er zo verstandig, hoe schrik iets, die vleuken niets van wie. Die kiest ook van zijn leven niet genoeg. Zij die vleuken die in het dag houden zo. Wat is het toch? Ik zal weer boete, met zomaar carnaval. Ik zal weer boete, met Zwarte Kerstverhaal. Ik zal weer boete, ik word een week gekwiet. En dan wist ze niet wie later wordt, dan wordt de Zwarte Dief. Met de zomercarnaval, dus de bekende overal. Binnen van lekker een en drinken, festen met gezond met kal. En een weekend eet er met, geen lange niet naar bed. Nee, hij zal de tenters weten en ze losken van de vet. Je kreeg ook van zijn leven niet genoeg. En die leukjes af op vrijdag hebben gezongen. Ja, maar wat is het toch? Ik zal weer boete, met zomercarnaval. Ik zal weer boete, met Zwarte Kerstverhaal. Ik zal weer boete, ik word een week gekwiet. En we wisten niet wie laat het wordt, dan wordt de Zwarte Dief. Eens wordt het gedood, want er komt op beste knoop. En de stemming wordt meteen kapot, het wordt met de pret gedroogd. Slechte liedjes aan één stuk, voor de poeten geen geluk. Maar op het voor een weekend, de stemming wordt met De walvis weet normaal, de walvis raakt dan wal. De hamerhaai biedt koppen, de spons hopt niet met soppen. De zeewolf in het speulen, tegen robbenwal vergeten. En de haai het goed de tanden, die wil fretten, fretten, fretten. De kleine haai, hij doet een honger, hop, hop. De kleine haai, hij doet een dood, schroep, schroep. De kleine haai, hij niet gezwommen, zwem, zwem. En wat een haai is, dat is een wolf, wolf. Hoi, hoi, haai. Toen kwam hij bij een krab, zijn bak zat veel te krap. Zo met een mossel grote kleppen, wie volde op het scheppen. De haai zag heel snel haaien, om zijn naam in hoer te haaien. Was met een sloep de baas en goof weer kaas, kaas, kaas. De kleine haai, hij doet een honger, hop, hop. De kleine haai, hij doet een dood, schroep, schroep. De kleine haai, hij niet gezwommen, zwem, zwem. En wat een haai is, dat is een wolf, wolf. Hoi, hoi, haai.
hebben niet. Besteed de weg niet kwijt. Het paard zag hem no way, zeepeert te zien oké. Hij zoog een hond en vroeg. Dicht wist zie ontbak. De hond zag wat een kal, binnen het water gevallen. De kleine haai, hij doet een honger. De kleine haai, hij doet een los. Sloep, sloep. De kleine haai, hij niet gezwommen. En wat een haai is, dat is een mos. De kleine haai, hij doet een honger. De kleine haai, hij doet een los. Sloep, sloep. De kleine haai, hij niet gezwommen. En wat een haai is, dat is een mos. De kleine haai, hij doet een honger. De kleine haai, hij doet een los. Sloep, sloep. De kleine haai, hij niet gezwommen. En wat een haai is, dat is een mos. Ja, hier is het los. Leef vastelovensgekken. Uit gans Limburg. Als grootste voorzitter van de Stichting Carnavalsmuziek.com, de organisatoren van het CMC Alive, mogen u van ganse harte welkom heten op CMC Alive 2026. Ja. Ja, hartstikke goed. Je ziet al goed, we werden opgevangen door goed gehusteld, de huisband hier, kunnen we toch wel zeggen. En ja, ik mag ieder jaar als voorzitter mag ik dat openen, mag ik van ganse harte welkom heten. En dit jaar in een iets ander pakje, zoals je misschien wel ziet. Vorige week, afgelopen vrijdag, dus ben ik goed geroepen als prins Jeroen de Eerste van CV de Kempernazo zittert. Ze staan ook daar, dus ook hartelijk welkom. Leuk dat het mocht, leuk dat je erbij zit. En natuurlijk ook met jeugdproces Maartje de Eerste. Ja, we hebben nog een aantal andere verenigingen. Volgens mij zijn niet te verre van hun nog niet, maar de doorzitters uit Neerbeek, die komen. De bokkeriers uit Heerlijkheide, de keienschieters uit Arsen, dat waren van afgelopen jaar. En natuurlijk ook een bijzonder welkom aan de Kieveloed en alle Mail. Ja, dat zijn er traditiegetrouwde meesten van zo'n toetswedstrijd. En ik hoef het vanavond allemaal niet aan elkaar te moelen. We hebben een aantal vaste partijen ieder jaar bij CMC Live. Dat is natuurlijk Schakers Licht en Geluid met een mooie podium. Viro Video, die nu de live uitzending doen op YouTube. En die live uitzending is ook voor het eerst. En ik kijk even naar de lui. Bij Omroep Horst en de Maas en Omroep PNM. Top dat je dat samen voor elkaar gekregen hebt. En als ik dan over die vaste waarden heb van CMC Live, hebben we ook al voor de 8e keer een presentator. En daar heb ik een klein beetje over te vertellen. Maar laten we eerst even een applaus aan hem erbij halen. Bas Poels! Ja, dankjewel. Ja, zo zijn er altijd dingen als ze organiseren. Die gaat spannender werden. Bas heeft ons dinsdag woensdag gebeld. Ik ben krank. Hij wel krank? Ziek. Niet Ziek. krank. Oh, sorry. Ziek. Ziek. Last van de stem. En wat hebben we gedaan? Bas heeft dat netjes gemeld. Het gaat gelukkig goed. Maar voor de zekerheid hebben we voor het eerst in de historie, in de 14e editie gaan we het nu doen, 2 presentators. Dus, een applaus voor Rob van Soes. Hey. Ja, heren, ik geef er dan ook over. Nogmaals als voorzitter van de stichting. Echt chic dat je hier ziet. Ziet er weer fantastisch uit. Ook de locatie. En deze heren gaan het vanavond doen. En ik wens je een ganse schone avond. Dankjewel. Ja, dankjewel Roen. Maar jij had me een heel schoon dame beloofd als presentatrice. Dan kon je met Rob. Ja. Rob? Stond niet in de rijden. Succes. Het komt goed. Het komt goed. Oké. Hey Rob, het is de eerste keer en jij zag al, je neemt maar een beetje de leiding. Maar ik ga kijken tot hoe lang mijn stemmen duurt. En de rest dat doe jij gewoon. Het gaat goed komen. Goed water drinken. Blijven kallen. Komt het allemaal goed. Zullen we dan eens beginnen allereerst met de winnaar van vorig jaar. Weet je eigenlijk wel, hij had een beetje gevolgd wie mist Zeker, zeker. Dat waren die mannen in het kapel met dat dansje. met dat dansje. Ja, met dat dansje. Zullen ze het maar bijhalen? Ze stonden klaar volgens mij. Dames en heren, eens even terug. De Kwantediekzak. Tenminste, dat hoop ik. Ja, komen eraan, jongens. Ah, ze komen eraan. Het duurt even. Hop. We komen eraan. Hey. Ja, dan zullen we even gaan neerzetten, of niet? Hup, hup.
Zo. Hebben we er een beetje zin in? Ah, ik heb volgens mij nog een klein beetje helder, of niet? Hebben we er een beetje zin in? Hey! We gaan even dansen met z'n allen op het vastelovensapparaat. Daar gaan we. Bijna. Ja. Dan doen we nog een dansje tussen. Zullen we dat even lang eens even vuur doen, wie dat dansje Nou, mag? zeker oefenen, Hè? Rob. Ja, doe ik dat zingen, doe jij even dansen, oké? Ja? Dan gaan we. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja, daar gaan we. Hey, hey, hey. Einstein zoekt er wel eens neten, met zijn handjes in het oor. Natuurwetten hebben het begeven, met de schoonste vrijdag van het jaar. Hij zei, doe kies nou iets meer energie dansen. Hij zegt, zeg dan is de Einstein heen nog nooit in Limburg geweest. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam om te dijen. De ganse meute gemeiteloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, het fietsen gratis en voor niks, eindeloze energie. Newton vond het ongoed absurd, het leek hem een utopie. De aantrekkingskracht die hij opgewekt, werd klopt voor geen meter met zijn theorie. Hij zei dat je niet, zo heb ik het niet geleerd. Ik zeg dan niet in Newton nog het vasteloven gevierd. Als de vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensenmassa langzaam te dijen. De ganse meute gebuiteloos op stroom, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als een vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, het fietsen gratis en voor niks, eindeloze energie. Even heen stond, is inmiddels met getoond. Wacht maar af, dan merkt ze het vanzelf. Is even heen stond, is inmiddels met getoond. Kies ze zomaar energie voor 11. Is even heen stond, is inmiddels met getoond. Wacht maar af, dan merkt ze het vanzelf. Is even heen stond, is inmiddels met getoond. Kies ze zomaar energie voor 11. Ja la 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 la, ja la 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 la. Massa langzaam moet te dijen. De ganse meute buitenloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als een vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, het fietsen gratis en voor niks, eindeloze energie. Hey! Oh, dat was lekker. Dames en heren, geniet ervan vanavond. Veel succes, veel plezier. En we zien ons de volgende keer. Hoi! Ja, zeker, dames en heren, de Kwantendieksek. Het gebel. Ja, Rob, dat vastelovensapparaat is eindelijk zo aan het draaien. Ze hebben de wisselbokalen. Kijk altijd even of er alles ongeroed is. Ja, er zitten nog wat stickers op. Nou zie ik hier overigens een bekende sticker op zetten. Ja, die komen dadelijk, hè? Die komen dadelijk. Ja, Die zeker. komen dadelijk. Ja, Ik wil allereerst, want volgens mij was Jeroen één ding vergeten. Volgens mij zie je allemaal
muzikaal binnengehaald door een kapel uit Meijel. Goed gehusteld. Wat vonden we ervan? Kijk. Ja, links hebben ze meer gehuurd dan rechts, maar dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Hey, we gaan door met een andere winnaar. Ja, zeker. En jij weet welke. Ja, dat zien die mannen die op de sticker staan. Meijel, morgen een heel goed applaus. Veel van Lieshout en Arts. De winnaars van de Clip-trofee. Ja, het is een hele lange weg van Ehoed. Dat duurt even, maar dan komen Ik zie de gardien bewegen. Oh, ja, heel mooi zin. Diefstal van 3 bevroren frikandellen. U kunt de verdachte herkennen aan imitatie, bontjassen en slechte muziek. Ze verplaatsen zich momenteel in een vale bordeauxrode Mercedes van een type dikke E-klasse. Mocht u tips of informatie hebben omtrent deze 2 mannen, neem dan contact op met de politie. Overdag, dan is het echt genieten. Een dikke bontjas en een sjaal om mijn nek. Maar ga ik bij de kroeg naar binnen, begint het feesten, dan werk ik net een gek. En dan gutst het en dan klotst het en dan stroomt het in een roer en bluts. Ik ga je kapot. Het blokt met liters van mijn kiermis. Ik ben gek, ik weet niet wat ik moet. Dus gooi die handjes in de lok. Zet de oksels op de klok. Ik stort de zwierte, zwijten, vul me naar een snelkop van waar moet de wierte, wijten, trek me nog een zak van aan. Ik stort de zwierte, zwijten, wil niet wassen in mijn zak, waar moet de wierte, wijten, was de oren, dat is puur geluk. In de stand, daar gaat het weer gebeuren. Want de condens dan drukt dan heerlijk in mijn bier. Dit is het feest met 100.000 geuren. Ruikt nergens vroeg, maar is lekker aan op hier. En je kopt het en je vloest het en je gluit het en dan gewoon weer terug en weg, terug. Wij werden van de vaste loven, os ode, allen aan de rug. Dus gooi die handjes in de lok, zet de oksels op de klok. Ik stort de zwierte, zwijten, vul me naar een snelkop van waar moet de wierte, wijten, trek me nog een zak van aan. Ik stort de zwierte, zwijten, wil niet wassen in mijn zak, waar moet de wierte, wijten, was de loren, dat is puur geluk. En ergens in een kapotte gaan met de wat? Nou, blijf lekker buiten staan. Ik stort de zwierte, de zwijten, vul me naar een snelkop van waar moet de wierte, de wijten, trek me nog een zak van aan. Ik stort de zwierte, de zwijten, wil niet wassen in mijn zak, waar moet de wierte, de wijten, was de loven, was de loven, was de loven. Dat is puur geluk. Meijel van Lieshout en Arts. De onze ze- en de natte rug. En die mannen hebben het warm gekregen, Bas. Ze hebben er warm van gekregen aan het motto. Daar hoefde niks voor te doen met zo'n Jeske. Dat kan ik wel vertellen, Bas. Dat gaat helemaal gratis en voor niks, jongens. Nou, dan hoop ik dat je het ook nog een beetje warm kreeg van een prachtige bokaal. Want volgens mij, je moet wel ergens plaats hebben gemaakt in een prijzenkast aan de moor. Waar Ja, je dus nou wat ja, prijzen in kunt doen. Even alle credits voor de videoclip, want we hebben de clip award gewonnen en dat vinden we hartstikke leuk. Maar de credits gaan toch echt naar de makers van die clip. En er staan er een paar hier achter, ik weet niet of ze naar voren mogen komen. Nee, ze durven niet. Ze durven niet.
Nou ja, het zien in ieder geval normaal gesproken 5 kels en die noemen zich Compagnie Gourmet. Een van de jongen hebben ze afgelopen week prins gemaakt in Venray. Dus dan is er vandaag helaas niet bij. Maar die jongens, dat zien gewoon creatieve duizendpoten. Het enigste wat wij hebben gedaan is gevraagd, willen jullie de clip voor ons maken? We hebben het liedje aangeleverd, de tekst aangeleverd. Zij zien nog en denken over het concept. En wij hoeven dan alleen maar te zeggen, dat liep dus super vet. Ja, en volgens mij is het resultaat ook wel, briljant. Hartstikke Volgens leuk. mij zoekt iedereen zo'n clipmaker. Of zeg je? clipmakers. Ik zeg, die zoekt iedereen. Ja. Hè? Ja. Maar er duurt natuurlijk wel een bokaal bij. En Prins Jeroen, die komt zo aan met een prachtige bokaal. Nou, helemaal goed. En dan stel ik voor dat het gedaan is fijn overhandigd aan Robbie. Dankjewel, De dankjewel. hand van bokaals. De winnaars Helemaal gek, hoor. van de CMC Cliptrofee van Lieshout en Arts. Oftewel, Compagnie Gourmet. Goed zo, Dankjewel. dank jullie wel. Hele fijne avond. Hoi. Veel plezier en alle 20 finalisten heel veel succes. Dank je, dank je, dank je. En Bas, nou stond hij veel op de blok. Nog zo'n grote prijs. We gaan dadelijk bekendmaken of we zijn. We er vanavond met dat ding van de vandoorheid. Ja, Spannend. want uiteindelijk, we gaan beginnen aan een nieuwe ronde. Juist. Nieuwe prijzen voor natuurlijk het origineel. Maar er is een jury voor nodig. En ik denk dat we ze even één voor één naar voren gaan roepen. Helemaal goed. Allereerst, het is op nou weer de voorzitter, oftewel de voorzitter van de jury. Jarenlang ervaring als jurylid. Betrokken bij het Midden-Limburgs Liedjesfestival. En natuurlijk ook presentatrice van het Lindenboompleinfestijn. Mogen een geweldig applaus voor Chantal van Zundert. Welkom Chantal. En het tweede jurylid is inmiddels oud-prins van de gangmakers uit Heel. Afkomstig uit een muzikale familie en al heel wat jaren is hij actief als schrijver en componist, maar ook als jurylid. Mogen ik een groot applaus voor David Peters. Welkom David. Dan gaan we nog Rubbevorst, bestuurslid van het LVK. Die onder andere stuurde dat je geen confetti-shooters meer mee mocht nemen. Contactpersoon van alle artiesten. Maar de meeste kennen hem natuurlijk van de Toddenzak. Mogen ik een groot applaus voor Twan Relo. En deze docent Nederlands uit Oorsbeek die schreef in 2024 het O-leslied, maar wordt wereldberoemd als tekstschrijver van Rempetemp. Inmiddels zien we 6 LVK-finales verder en je kent ze allemaal van de Evergreen Vergeet niet te leven. En de winnaar van vorig jaar van het LVK Verrekte Goeie Zin. Mogen ik een goed applaus voor Julie Notermans. Welkom Julie. En dan hebben we ook al een man die al jaren jurylid is. Hij vertegenwoordigt de BCL in de jury. Commissaris van District Midden. Mogen ik een groot applaus voor Roel Dijkstra. Kijk eens, jury, laat je eens even zien, want je staat heel bescheiden in een hukje. Laat je heel even kijken, nou klappen ze nog vorig. Misschien straks niet meer. Chantal Dik als voorzitter. Waar ga je... Ja, nee, ik moet helemaal niks vragen. Zeg maar gewoon, wie ga je doen? Ja, als we het doen, dan doen we het goed. Toch? En dan hopen we, we kijken natuurlijk ook naar het publiek, welke reactie dat het nummer op het publiek heeft. Dus wie helder dat je meedoet, ja, wie meer puntje natuurlijk. En we letten op nog veel meer dingen. Hè. We letten een stukje op tekst, melodie. Zit er ook genoeg vasteloving in? En zo hebben we eigenlijk allemaal wel ons dingetjes waar we op letten. En dan allemaal samen moet dat een fantastische winnaar worden. En samen gaan we het over zorgen. Jullie hebben een prachtige eigen stage. Dus dan gaan we even kijken dat jullie, ik denk weer achterdoor. Ja, ik heb ook zo over het volk. Dat vind ik prima. Dat zijn wel al pluspunten, dat weet ik zeker. Loopt heel voorzichtig achterdoor. Geef ze even een goed applaus de jury van vanavond. Jazeker. Ja. Ik denk dat we even één heel kort liedje doen van de DJ. En dan gaan we zo beginnen. Dan kan de jury zich posteren. En dan gaan we zo beginnen aan het eerste optreden. Tot zo. Tot zo. Nu doe de sceptic lookie. Weer iets in de bomen van het glas. Hij kan weer rood, doe de sceptic lookie. Geef ons geen lurie, weer onder die naast. Hij kan weer rood, doe de sceptic
schettenkloekje, weer ergens in de bomen van het glas. Nu moest je weten, man, dat ik een neersteen heb. Kans dat hij me te bloos in lucht. Ja, zie, wat pissen, ik denk misschien je groot. Dan komt er, dan komt er, dan komt er, dan komt er, dan komt er. Alleen een beetje stof. Hij kan weer rood door de schettenkloekje. Geef ons ketlerie voor onder die naas. Hij kan weer rood door de schettenkloekje. Weer ergens in de bomen van het glas. Hij kan weer rood door de schettenkloekje. Geef ons ketlerie voor onder die naas. Hij kan weer rood door de schettenkloekje. Weer ergens in de bomen van het glas. Mijn lippenman die zijn finaal op eingevlekt. De kunt een beetje pien als ik die blazen opkrijg. Hij zegt, wat ouwe, ik klink misschien het groot. Dan komt er, dan komt er, dan komt er, dan komt er, dan komt er. Alleen een beetje stof. Jazeker, ja. Hij kan me rood door de schettenkloekje. Geef ons ketlerie weer onder die naas. Hij kan me rood, nu door de schettenkloekje. Weer ergens in de bomen van het glas. Hij kan me rood, door de schettenkloekje. Geef ons ketlerie weer onder die naas. Hij kan me rood, nu door de schettenkloekje. Weer ergens in de bomen van het glas. Omdat het van niks zonder drugen is. Kijk, dat ben ik dus nu al jaren mis. Ja, dames en heren, ik zie dat de jury... Ja, ze zitten er goed bij. Ze hebben ook wat te drinken. Dat komt nog, dat komt nog, dat komt nog. Want laten we snel beginnen aan het allereerste optreden. En daarvoor gaan we naar Kessel. Dan gaan we naar Kessel. Kijk, gelukkig. Hey, het ritme van deze dame gaat eigenlijk de hele wereld over. Want sinds 6 dagen is ze pas terug, als ik het goed begrepen heb, als stagiaire in Walt Disney. Dus overal laat je de Limburgse vastenavondscultuur huren. Hier is terug, uit Kessel. Huur dat ritme, werd gebracht door Milou. Ja, ik mocht de spits afbieden vanavond. En ik hoop dat we er allemaal een beetje zin in hebben. Daar gaan we. Wat uit dit barst in mijn kop. Het deuntje wat er speelt. Ik kom er maar niet op. Maar weet wel nog wie het vult. Het werd je chique later. Het bracht me einde kater. Dit luurt me niet meer los. En het me verrast. Het heeft me gevangen. Het luurt me verlangen. Vanavond weer te gaan. Het blijft steeds maar kloppen. Is niet te stoppen. En zal voor altijd blijven slaan. Jij moet het hebben in een slag. Duurt vastelovend. Het ritme verliest daar. Een melodie van enkel leven. Met deze dag alles geven. Geef het elke noot geklaard. Net ook de mot en die trompet. Red ik het net, dit is het tempo en het signaal om weer te gaan. Nu dit trombone, zuur schet op iedere stuk. Duidensje erop, in dit orkest wil ik voor altijd staan. Het heeft me gevangen, het luurt me verlangen. Een vanavond weer te gaan. Het blijft steeds maar kloppen. Is niet te stoppen. Het zal voor
ik toch het mistig. Huur ik alleen, ik mis dich. Dan blijf ik niet in Miele. Kom de vaste lopen spiet en geef de klanken extra kleur. Het moeilijkheid, het innerlijke slag. Je vaste lopen, het ritme verliest daar. Een melodie van lekker leven. Met die zaak alles geven. Die met elke noot gedaan. Die met elke noot Meijel, geef eens even een heel goed applaus. Milou uit Kessel. Dankjewel, Milou. We gaan door van Kessel gaan we naar Kapel toe. En we gaan naar Nicky en Simone uit Kapel. Die begonnen al op vroege leeftijd met het maken van muziek. Eerst met fanfares, later in bandjes. En op een gegeven moment besloten ze zelfs om er eens een eigen nummer te maken. Dat is gelukt. De klik was er meteen. Mogen ik een groot applaus uit Kapel. De dames van Weers met het masker. Goedenavond allemaal. We hebben net al lekker gefeest met z'n allen, maar zien we ook klaar om even lekker met z'n allen te gaan schoenkelen. Pak elkaar vast. Het masker rijdt op, vol schmink op mijn snoet. Lauw ik naar buiten, ik kan me ruim tegenmoet. Razel begint al zo vroeg op de dag. Kom ik eraan, vol kriebels in mijn maag. Want het plein is mijn podium, de mensen het koor. Vastelovend is heen, ik geniet ik hoor. De confetti in de lucht, daar ben ik op muziek. Kleurrijk, chaotisch en heel stukje uniek. Met vastelovend ving ik wie ik ben. Iedere dans en in iedere zin. Het lage plezier, joh, dit feest dat verbindt. En de knal weer naar boven brengt. Met vastelovend ving ik wie ik ben. Door mijn vrede mensen, zelfs die
Ja, mij al mogen ik een heel goed applaus voor Nicky en Simone, oftewel Weerzoet Kapel. Dankjewel. We gaan door, de derde artieste. En je ziet Bas even niet staan, maar Bas is er een beetje bij betrokken. Dat zien die groep van de Doosbelse Oud-Prinsen. Die groeien eigenlijk elk jaar, die weer met elk jaar met meer mannen op die bühne komen te staan. En ook dit jaar zien ze weer hij en onder aanvuring van tekstschrijver Bas Poels, wie de mede-presentator en componist Tim Hamers, zien ze er voor de 5e keer bij. En of dat dan tegenvalt of midvalt, oordeel zelf mee. Maar hij zien ze dan vreugd, de Doosbelse Oud-Prinsen met Soms Zit Het Mee. Komt u maar. Goedenavond, Mijl. Wij komen van een paar kilometer wieterop. We zijn de Doorspelse Oud-Prinsen. En we gaan een liedje brengen over wat je iedere dag of iedere week meemaakt. Soms kan het meezitten en soms zit je tegen. Soms zit het mee en soms zit het tegen. Is ik te snel door de kop nou gestegen. Richt je het maar terug als ik de ene laat vliegen. Soms zit het mee en soms zit het tegen. Na 2 minuten kallen was ik zeker van mijn zaak. Ik riep om binnen kallen op, zeg ik dit is waar ik zoek. Ho ho, niet te lang. Ik ken ze zonder swingen. Hey ho, hey ho. Soms zit het mee en soms zit het tegen. Is weg te snel, door de kop nou gestegen. Soms zit het mee en soms zit het tegen. Nog sloet ik niet, nog moesten bewegen, maar met de vaste lobbings leven weer op goed geluk. Het glas is half vol en maken ons vandaag niet druk. Ligt het wel terug als ik de ene laat vliegen, soms zit het mee, oh ja, en soms zit het tegen. Zo'n dure klompel, voor je alles mee kunt doen. Met op het dinsdagochtend liet ik ook op je neer. Toen mocht door de brul, toch mijn gezicht niet meer herkend. Soms zit het mee en soms zit het tegen. Is weg te snel, naar de kop nou gestegen. Soms zit het mee en soms zit het tegen. Nog sloet ik niet, nog hoest te bewegen, maar met de vaste lobbings leven weer op goed geluk. Het glas is half vol en maken ons vandaag niet druk. Ligt je het maar terug als ik de ene laat vliegen, soms zit het mee, oh ja, en soms zit het tegen.
Meijel. Geef die mannen even een heel goed applaus. Die komen echt met ieder jaar steeds met meer mensen de binnen op. De doosposten opprinsen en volgens mij viel het vanavond wel mee. Dankjewel mannen. Dat zien er nog wel gaat. We zijn met de ganse bus gekomen naar Meijel. We zijn toegekomen aan de 4e artiesten. In het dagelijks leven is ze pedagogisch coach in de kinderopvang. En organiseert ze de top 111 Meersen. Met een liedje van dit jaar brengt ze een ode aan al die mensen die er nog sluitingstijd maar geen genoeg van kunnen krijgen. Iets wat we eigenlijk allemaal wel over kunnen metkallen. Uitkomend voor Brunsum is hij Ivana met de Vastelovens Afterparty. Meijel, lollig jury voor Ivana. Hallo, hallo, wie er zin in de Vastelovens Afterparty? Is het dinsdag al laat en het allerlaatste vaart? Het gaat liggen en de lampen gaan aan. Giegans Limburg in sport is weer koper en joh, de kastelein rijdt de stof op het kraan. Met wat zuinig hart wil bier, dus we gaan nog niet naar huis. Kom dan blijf vertieten bij mij thuis. Geef een Vastelovens Afterparty, geen mens wil nu al gaan. Want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de Vastelovens Afterparty, anders wacht er straks een jaar. Zeg die nog niet naartoe, deze bak geluk, dat is nog lang niet klaar. Heb zo'n actie gekrijgt tot de kroegdeur verslijt en op barman die pegels de roet. Jong, dan gooit weer geheid voor het feest wie er geit, want onze vierdrang die kriegt ze niet goed. Het filmprogramma van de kater heeft onze hartekreet gehuurd en stopt dit voor de zon door de gordijnen ruurt. Geef een Vastelovens Afterparty, geen mens wil nu al gaan, want hier in Limburg begint het pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de Vastelovens Afterparty, anders wacht er straks een jaar. Zeg die nog niet naartoe, deze bak geluk, dat is nog lang niet klaar. En als de after straks voorbij is, want er deed het dan nog toch, geef ik een afterparty. Want van Vastelovens kreeg veel nooit genoeg, nee nooit genoeg. Geef een Vastelovens Afterparty, geen liedje wil nu al gaan. Want hier in Limburg begint weer pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de Vastelovens Afterparty, anders wacht er straks een jaar. Trek die gordijnen toe, deze bak geluk, dat is nog lang. Geef een Vastelovens Afterparty, geen mens wil nu al gaan. Want hier in Limburg begint weer pas wanneer het lied gedaan. Kom naar de Vastelovens Afterparty, anders wacht er straks een jaar. Trek die gordijnen toe, deze bak geluk, dat is nog lang niet klaar. Ivana! Kijk eens, dat is hartstikke netjes opgeruimd voor een schone afterparty. Het mooie paars van Ivana, dankjewel. Het is heel glad, ik voelde het net al. Dat wel, maar de komende mannen, dat zijn lichtgewichten, die hebben er nog geen last van. Ik denk toch wel dat er heel even heel gauw in de beest moet komen als ik dat zo vul. Dus ligt dat Ivana of komt er immers met de beest, dat zien we wel. Afterparty of afterparty? Afterparty. Ja. Hey, goed, ik moest terug, want ik kon de volgende aankondigen. Eerst misschien een dweilpauze, even op de bühne, want het is echt laat. Deze zingende truckers, die herken je natuurlijk aan de zweetbandjes voor de kop. Stonden altijd te zweten op die bühne.
En dit jaar goezen ze alle gewicht in de strijd met dit geweldige vastelovensnummer. Ik heb het natuurlijk over de mannen van Veerton. Zullen we ze even bijhalen? Jongens, kom er eens bij. Hey, goedenavond bij jou. Hey, kijk eens even over dit. Goedenavond. Dit het lukt. Hebben we een beurstel? Ja, dat zag ik ook al. Ja, dat Maar zal niet wel meer gewoon, aan, hoor. Oké, Leuk weer dit. Hier is Levensgevaar. met je. Kupschot, de zwaargewichten van de Spas. Een zeekietje op de week zal los nog heel. Verzeden van het chankheidsideaal. Het groeit dus niks zo slecht dat ik finaal optel. Geen extra kilo's is het nu normaal. Want nu dan ook is geen dieet. En op de sportschool niet besticht. Veel zijn de zwaargewichten van de Spas. En dat volume komt uit de kast. Burgerstuffing in de boel, op het voeders weet nog goed. Dus dan burgers even aan de rotgevecht vast. En schep de carnaval de Polonaise geit. Dan gooit weer alle kilo's in de strijd. De beer nog wie nog niet, en de sixpack om de piek. Deel ik toe zoals te wachten in de koelkast. De vleugels in de finale met blauw. Wat is er in het zuiden aan de hand? Waarom zijn al die Limburgers geen extra zwaar? Vergeleken met de rest van Nederland. Wat is nu niet dat Limburgs gas? Dat is niet extra kilo's pas. Veerzinnen, zwaargewichten van de Spas. En dat volume komt uit de kast. Burgerstuffing in de boel, want hij voelens weet niet goed. Dus naar burgers even aan de rotgevecht vast. Hij zet de carnaval de Polonaise geit. Dan gooit weer alle kilo's in de strijd. De wereld wie nog niet, en de zestig om de piek. Deel ik toe zoals te wachten in de koelkast. We vieren lekker vasteloven. En we voelen ons uniek. Ja, we voelen ons uniek. Want we zijn een beetje zwaar. Maar we maken ons niet diep. Nee, we maken ons niet diep. We vieren lekker vasteloven. En we voelen ons uniek. Want we zijn een beetje zwaar. Maar we maken ons niet dik, dik, dik. Veerzinnen, zwaargewichten van de Spas. En dat volume komt uit de kast. Burgerstuffing in de boel, want hij voelens weet nog goed. Dus nou burgers even aan de rotgevecht vast. En met de carnaval de Polonaise geit. Dan gooit weer alle kilo's in de strijd. En de wereld wie nog niet, en de zestig om de piek. Deel ik toe zoals te wachten in de koelkast. Hey, dankjewel. Het zijn de mannen van Veerton. Wie ging het? Wie ging het? Waren, maar het groot ook zo'n zwijbandje. Het zwijbandje. Succes. Dank jullie wel dat jullie het waren. Ondertussen hebben we even de poetsers meegenomen. Ook even een applaus voor onze poetsers. Zeker. Want het is een beetje gelaat met al die confetti. En we gaan ondertussen door naar onze zesde artiesten. Introduction stond deze groep muzikale talenten voor de allereerste keer op de bühne. In een Wasse Zeus is Wasse Kries show weten ze elke keer weer iedereen mee te nemen in een muzikale vastelovensreis. Dit jaar voor de eerste keer op CMC Live met een eigen nummer. Oetruming, mogen een applaus. De vastelovens klantjeseurs van de Badmutsen. Dan komt de drumstel en een basgitaar. Ja. En een telefoon. Je wil nog druk geveegd, want we hadden even telefoon gehad van Vastelovens klantenservice. Wie laden ze, Het is tijd om te poetsen op een buurt, maar nu is de buurt vrijdag over! Dit gesprek kan worden opgenomen voor kwaliteitsdoeleinden. Wat ook opgenomen kan worden, is er bestaan. Jongens, wat drinkt daar? De Vastelovens klantenservice, die werkt zeer goed in Noord. Of het
nu vroeg of juist heel laat is, die wijten altijd rond. Dan bel ze 4 keer 1 of 2 keer 11 of 1 of 1111. Dan is het tuut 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 tuut. Het was misschien dat is kapot, mijn bekskirk heel hoog. Dat klinkt als een noodgeval, ik verbind dich even door. Al moet ik uren wachten, dat maakt me gar niks zo. Wachtmuziek mocht lekker hel, ik ben zo blij dat ik weer bel. Dit was de Lovers Kleinte Service, die werkt zeer goed in Noord. Of het nu vroeg of juist heel laat is, die wijten altijd rond. Dan bel ze 4 keer 1 of 2 keer 11 of 1 of 1111. Dan is het tuut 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 tuut. Ik ben op weg naar Venlo, kreeg pannen in de peel. Wat denkt ze wat ze zeggen? Zet maar op de mail. Al moet ik uren wachten, dat maakt me gar niks zo. Wachtmuziek mocht lekker hel, ben zo blij dat ik weer bel. Dit was de Lovers Kleinte Service, die werkt zeer goed in Noord. Of het nu vroeg of juist heel laat is, die wijten altijd rond. Dan bel ze 4 keer 1 of 2 keer 11 of 1 of 1111. Dan is het tuut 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 tuut. In de zoekkoel mijn vrouw kwijtgeraakt, want hier zijn heel veel lui. Het antwoord van de helft is, ik stuur dich wel een nu. Al moet ik uren wachten, dat maakt me gar niks zo. Wachtmuziek mocht lekker hel, ik ben zo blij dat ik weer bel. Er zijn nog 11 wachtende voor dich, er zijn nog 10 wachtende voor dich. Er zijn nog 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dit was de Lovers Kleinte Service, die werkt zeer goed in Noord. Of het nu vroeg of juist heel laat is, die wijten altijd rond. Dan bel ze 4 keer 1 of 2 keer 11 of 1 of 1111. Dan hoort ze tuut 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 tuut. Was Lovers Kleinte Service met Trudy. De badmutsie! Dankjewel mannen. Ja, van de badmutsen gaan we naar de groep en de Bink. Hebben we er fans van? Ja, kijk eens hé. Het is overigens zo, ze zijn er met 1 minder, want toen is er 1 vader geworden. En dit had nog te twijfelen, zal ik bij mijn vrouw blijven of gewoon ik toch 1 gaas geven? En is erbij? Nee, toch. Hij zit nog goed aan toes, hij zit toes. Hey, voor een knalviers vol medleys en angerknallers, mooi deze mannen hebben, als hij een beetje op Facebook had gekeken, dan zagen ze ook dat zelfs Donald Trump zich gemuid heeft met het stemmen tijdens voor het LVK op Ennebink. Ze gaan lekker met een gaas geven. Hier zijn ze terug. Ennebink! Goedenavond, we gaan gaas geven. Geef gaas! Hey, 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 hey! De fiets ging kapot en een vet bij kort gekocht. Dus schoof ik volop gaas, geef gaas. Nou ben ik door de prins en door de ganse stad gezocht. Wie snel ik toen weg was. Maar wat ik ook kon op hoe ik stond. Kom, we gaan samen knallen.
Ja. De mannen van Ennebink, heb je een beetje gas kunnen geven? Zeker, juist, zeker. Lekker. Lekker, goed. Wat ook lekker is, zien hotdogs. Ja, zeker. Ze hebben de ganse fanclub metgenomen, hè. Met allerlei trendy kreten en dance moves hebben deze vrolijke heidsheugen uit Hegelsum het goed voor elkaar. De ganse fanclub is uitgelopen. Happy hotdogs. Uit Hegelsum, daar hebben die hotdogs. We zien er hier ook fans van de Happy Hotdogs hier! Volgens mij niet. Zien er hier nog fans van de Happy Hotdogs hier? Ik denk een stuk of 6, 7. Let's go! Happy Hotdogs! Door het jaar mis ik de vibe. Altijd te laat met elke hype. Geen kiers gegeten van Gen Z. Ik denk mij echt, wat de brie. Maar met vastelovend huur ik er weer bij. En vul ik mee naar scheiden die slee. Mijn pekske bont, mijn patas wit. Mijn danske scoort een echte TikTok-hit. Maak plaats voor deze 90's hit. Het is vastelovend. Vastelovend is lid. Een selfie voor mijn fans. Ach, tju. Mijn doen we voor de lens. Hey, een neevolger op de gram. Bro. On een cringe, dat is ons man. Maar met vastelovend huur ik er weer bij. En vul ik mee naar scheiden die slee. Mijn pekske bont, mijn patas wit. Mijn danske scoort een echte TikTok-hit. Maak plaats voor deze 90's hit. Het is vastelovend. Vastelovend is lid. Revolutionaire vastelovenschap. In de Polonaise meer volgens van op Snap. Als YouTube-kanaal, die internationaal. Van Oost tot Amerika, auto-viraal. Ik kom door tot een oor 4, 5, 6, 7. Niemand kan deze oren overtreffen. Stemming weten wij altijd te vingen. Want met auto-tune kan echt iedereen zingen. Maar met vastelovend huur ik er weer bij. En vul ik mee naar scheiden die slee. Mijn pekske bont, mijn patas wit. Mijn danske scoort een echte TikTok-hit. Maak plaats voor deze 90's hit. Het is vastelovend. Vastelovend is lid. Ja, geniet er even van, jongens. Geniet er even van. Hoeveel zien we eigenlijk? De Happy Hotdogs. Ah, jongens, prachtig. Die dansmoves. Geweldig. Lekker nummer. Toen ik de titel zag, is lid. Ik dacht, het zal het niet met een D zijn. Het was gewoon met een T, dus ik weet nog wat het betekent. Vastelovend is geweldig. Hey, we gaan... doe me toch wel schoon om een muzikale vriendje aan te kondigen. Dan heb ik het natuurlijk over Tim Hamers. Vergeet niet te leven. Geniet van het leven. Oftewel het thema van een echte levensgenieter. En dat is ze altijd met de muziek bezig. Golf in de trein. Hij is terug. Tim Hamers. Een hele goede avond zijn er hier in de zaal misschien ook nog levensgenieters. Levensgenieters, we gaan een pakken kumper. Een beetje bewegen. En zingen, kom op. Min in een staatslot en alle
laatste centen doneer ik heel aan vaste levensprachtmomenten. Het zal mij gaat verrekken. Ik ken geen schaamte en doe gewone dingen. Waarom mijn hartje overtuigen van gaat zingen. Als ik kan blijven plekken. Want echte winnaars zei je ooit. Vergeet niet te leven. Want echt wie vast te loven. Doet het maar even. Wees in de stand. Ik ben present. Ik ben de levensgenieter. Mijn beste ik. Kom aan het licht. Ik ben de levensgenieter. Het feedback pensie van het lachen. En tronen van geluk. En jong op te wachten. Vanaf ken ik niet stuk. Als geen minuut verspil, dan leef ik vol met gooien zinnen dat ik levensgenieter ben. Ja la la la, hey, hey, ja la la la, hey, hey. Ik ben de levensgenieter. Ja la la la, hey, hey, ja la la la, hey, hey. En dat ik levensgenieter ben. Ik ga de ronde als nieuwe vriendschapszoeker. Het groepsgevoel maakt Limburg nog veel leuker. Want samen zijn veel gekker. Ik ben de voetbal op de allervolste pleinen. Iedereen het eens is met dochter op mijn einde. De einde vliegt zo lekker. Wie onze chef al jaren zong. Geniet van het leven. Want echt wie was te loven. Doet het maar even. Wees in de stand. Ik ben present. Ik ben de levensgenieter. Mijn beste ik. Kom aan het licht. Ik ben de levensgenieter. Het ik raak pensie van het lachen. En tronen van geluk. En jong op te wachten. Vanaf ken ik niet stuk. Als geen minuut verspil, dan leef ik vol met gooien zeggen dat ik levensgenieter ben. Zet zelfs de spiegel aan de wand, niet zo trots en staat het ken dat ik levensgenieter ben. Ja la la la, hey, hey, ja la la la, hey, hey. Ik ben de levensgenieter. Ja la la la, hey, hey, ja la la la, hey, hey. Ik ben de levensgenieter. Het feedback pensie van het lachen en tronen van geluk. En jong op te wachten, vanaf ken ik niet stuk. Als geen minuut verspil, dan leef ik vol met gooien zinnen dat ik levensgenieter ben. En dat ik levensgenieter ben. Ontzettend bedankt. Groetjes! Ja. De levensgenieter. Tim, heeft toch een beetje genoten vanavond? Ja, ik heb ontzettend genoten. Kijk eens wat een zaal, hé. Wat een levensgeneters op een rij. Ja, de zaal was goed uit de paard aan het gaan. Tim, bedankt. We zien je straks terug. Denk ik, hoop ik, weet het niet, we zullen het zien. Dames en heren, de levensgenieter, jazeker. Kent je dat gevoel als er ergens heel veel zin in is? Als het echt kriebelt, als ik heb wel zo'n, als er ergens naar uitkijkt. Dat is met de vastelovend ook zo, dan is een beetje de vastelovens knaldrang. Dat is een beetje dat gevoel wat ze kiezen als ze echt wil knallen, als ze echt wil schoon met die dag. Dames en heren, mogen we een groot applaus doen. Schoen hel je deur op. Alaf Airlines met de vastelovens knaldrang. Goedenavond, Meijel. Waar zijn die mensen met vastelovens knaldrang? We hebben knaldrang, jij hebt knaldrang, waarin de vaart kinderen eindelijk goed. Knaldrang, jij hebt knaldrang, nou het zo laat is ontploft hij de boel. Weet het verder schijnt gebeuren, want de vuur werd turbulent. Het hoeft nog niet meer lang te duren, alles draait op dit moment. De lol die is gelaaien, trek dan was het los. Regel ons de
Dankjewel. Ja, dankjewel met de vastenlovensknaldrang. Heerlijk. Hey, dames en heren, ik moet trouwens zeggen dat er heel veel gekeken werd via de stream van Houtvideo, Oogste Kiekers, P&M, Zandje en Oet, Horst aan de Maas, Zandje en Oet. Dus een beetje heel... Hallo? Oh, niet? Wel, weet ik veel. Hey, we gaan snel weiter. Misschien had je vroeger wel, toen hij nog klein mannetje of vrouwke wordt, zo'n pogo-stick, zo'n stek waar hij op kunt veren en springen. Nou, die oudprinsen van Echel, die hebben er de Pogo-nezen van gemaakt. Het is een mix van punk, ska, vastenavond en hoempapa. Hier zijn terug de oudprinsen van Echel. Goedenavond, Majo! Het is gedaan met de rust. Je mag gaan springen. Je mag tegen elkaar aanbotsen. We gaan pogoen in de Pogo-nezen. Zegt de punker, hoor ik van Pogo, en een deugding drukke dans. Ze springt schronk wie een pozo, en wij botsen lekker op in de dans. Met vasteloven, je blijft beginnen, dat is voor dit een breid. Om een traditie te verzinnen, en schat angels aan uw eigen gereid. Schud die schouwers los en kom erbij, spaasvolle gauw of achterrij in een rij. Sloeg maar aan en doe nou mee als mij. Zich niet bedwingen, we gaan massaal op het gaspedaal. Een beetje ruik, dat is toch lekker? En maken onze lieve contact. Dan lachen we en doen nog gekker, want dan zien we met je vrienden gemakt. Shut die schouwers los en kom erbij, spaasvol en gauw of achterrijden in een rij. Sloot maar aan en dood nou meer als mij. We doen de Pogonezen en schutteren samen. Ja. Een hele fijne avond. Dat zien de mannen van de Oudprins uit Echel. Heb je een beetje kunnen pogen, Sander? Ja, goed genoeg met het slechte Goed genoeg. Dames en heren, mogen we nog een keer een goed applaus voor de apen uit Echel. Thank you. Dan gaan we door naar artiesten nummer 12.
Die dame die heeft echt al heel veel gedaan. Die heeft het KVL gedaan, het TVK en het LVK. En ook al een aantal keren hij op het CMC Alive festival. De levenspartner Luc op de Kamp schreef samen met Robert Bux dit liedje. Wat geiten over maar niet naar Hoes toe willen gaan. Met een jeugdige zangeres op de achtergrond vandaag voor u. Uit Eelse Claire met de Nachtbrekers. Ja, goedenavond allemaal. Wat is het hier super gezellig. Veer gewoon nog lang niet naar bed, want veer zijn de Nachtbrekers. Kijk, de man daar op die kruk zit, hij zit al klaar voor komend jaar. Ook al is het pas zijn schoon zich, het is echt waar. Want van één ding heeft hij echt geen spiet, hij kwam van zon niet non-stop gaas. Hij ging van noord tot zuid, de slaap wordt hem niet de baas. De barman tapt de zon straks op, de klok die lekt het fiest niet op. De nachtbrekers gaan 3 dagen lang aan kop. Weer zien de slaapverjagers, vaste lovensmakers. Al is het dag, al is het nacht, vrienden, hoe ze volle graag. Weer zien de rundjesgevers, nachtkans doorbeleverd. Die wordt met pilsen lijf verzacht, de wasselovend heel te wacht. Weer zien de brekkers van de nacht. Met Porsche, Peens of Koningsdag zijn weer al hel aan de slag. Ook al is het nog aan het fiets weg, het napje staat. Het knupje vaste lopen, daar zijt het ganse jaar op aan. Der moeders die gaan rennen, dat kijkt bij ons spontaan. De barman tapt de zon straks op, de klok die lekt het fiest niet stop. De nachtbrekers gaan 3 dagen lang aan kop. 14 de shopperjagers, vaste lovensmakers. Al is het dag, al is het nacht, vrienden, hoe ze volle graag. 14 de rundjesgevers, nachtkans doorbeleverd. Die wordt met pilsen lijf verzacht, de wasselovend heel te wacht. 14 de brekkers van de nacht. Die klinkt al dag hetzelfde lied, want zonder dat kent weer haar niet. Al is nachten gaan weer door en door. Ja, weer gaan door. 14 de slaapverjagers, vaste lovensmakers. 14 de rundjesgevers, nachtkans doorbeleverd. 14 de slaapverjagers, vaste lovensmakers. Al is het dag, al is het nacht, vrienden, hoe ze volle graag. 14 de rundjesgevers, nachtkans doorbeleverd. Die wordt met pilsen lijf verzacht, de wasselovend heel te wacht. 14 de brekkers van de nacht. Haha, Claire. Uit Else. Fantastisch gedaan met de 3 dames. En ik zag Luc, kent het best wel goed meezingen, jongen. Dat doe je goed. Goed, man. Hey, dames en heren, van dit liedje uit Else gaan we door naar Kapel. En dan komen we eigenlijk bij een Joekskapel. Die, zoals een echte Joekskapel, net nog iedereen bij elkaar moesten zoeken, inderdaad. Ik zie in de sjaals al van Kos erger. Een paar jaar geleden deed ze het met de Spaanse peper. Toen waren ze al vrij hot. Nou, ze gaan nou nog een keer opschalen. Oftewel, hier is terug Kos Erger. Hey! Hey, Kos Erger! Hey! Beetje glaad, hè? Beetje glaad. Het wordt er nog een hoop komen. We zien in ieder geval wie moeten komen. Er komen er nog een aantal binnen. We zien in een groep met jongens en meertjes erover. Dat is toch fantastisch dat we hier mogen staan? Hoppa. Geweldig. Opzalen. Kuppen, opzalen. Wat maar op. Hey! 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 Het is nou 11:09.
Het is al 11 uur voor 10. De biermoed begint te verdwijnen. De plastic beker begint al bijna te smaken. Ik denk dat wij een flink gaan maken. De klok van het leven, joh, die stijgt niet stil. Dus pak ik snel vast, geniet van de pil. Het tempo, dat kunnen we zelf wel bepalen. Dieden met tempo op de schale. Sha-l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 a. Ja, la-la-la-la-la-la-la-la-la. Langzaam dan komen die sterke verhalen. Het is al 11 uur voor 11. Ons lachen, dat kijkt nou vanzelf. De lampen zien aan het plafond aan het zwijgen. Dieden de Polonaise om te draaien. De klok van het leven, joh, die stijgt niet stil. Dus pak ik snel vast, geniet van de pil. Het tempo, dat kunnen we zelf wel bepalen. Dieden met tempo op de schale. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la. Ja, la-la-la-la-la-la-la-la. Loop ik nog eens in die oude verdwalen. Het is nou 11 uur voor 2. Die mijn kop zit nou al alweer. De sterren die stralen de morgen te schijnen. Bevestigt deze vastelovend gans de mine. De klok van het leven, joh, die stijgt niet stil. Dus pak ik snel vast, geniet van de pil. Het tempo, dat kunnen we zelf wel bepalen. Dieren een kuntje op de schale. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la. Ja, la-la-la-la-la-la-la-la-la. Het tempo, dat kunnen we zelf wel bepalen. Dieren een tempo op de schale. Sha-la-la-la-la-la-la-la-la. Ja, la-la-la-la-la-la-la-la. Get hem op dus, die bus. Die moeten we halen. Dieren met tempo op de schale. Dieren met tempo op de schale. Gemist, dat is balen. Ja, het waren de dames en heren van Kos Erger. Dankjewel. Er worden nog foto's gemaakt. Dankjewel. Het was... ik heb toch even vragen. Is het een beetje opgeschaald vanavond? Is het een beetje opgeschaald? Dat denk ik wel. Zeker. Zeker. We zien niet meer de jongste, maar we doen het goed, vind ik dat. Dat deed je goed. Dames en heren, Kos Erger uit Kapel, dankjewel. Dankjewel, mensen. Dankjewel. Dag. Misschien even een mededeling van huishoudelijke aard. Drank zijn in een fotoboot. Dan kunnen ze op de foto gewoon even met die telefoon de QR-code scannen. De foto's die rollen er automatisch uit. Dus als er mensen zien die fijne kiekjes willen maken, door op de gang, dan zijn het onze fotoboot. Goed, dames en heren, nummer 14. We gaan verder. Deze enthousiaste, gezellige feestbeesten die zijn sinds 2023 bezig met muziek maken en houden zich tot nu toe goed stonden, zoals ze dat zelf noemen, in de vastelovens mannenwereld van de vastelovensartiesten. Vorig jaar won ze samen met Chippe Oost de covercategorie, maar dit jaar gaan ze het op de originele tour het zelf doen. Stap maar in vlucht nummer 11. Geef ze een goed applaus en vlieg met de heite hinnen. Zit jij klaar voor een vlucht naar Vastelovensland? Dat is mooi. Vroeger begint het gedoond, de stress van och, waar gaan we heen? Met bus of de auto, is echt cultureel, of kiezen we toch voor schoon weer? Maar dat is voor ons geen vraag meer, de bestemming die spreekt voor zichzelf. Ons vakantie begint ieder jaar weer met vlucht 11. Maak alle remmen los, want weet ik het land. Kijk waar hij weg, dat is in de confetti voor het strand. Want het maakt dit land zo gewoon.
we zullen niet ver zien van huis. Met heerlijke liedjes als vriend en de taal, voor altijd is deze plek ons thuis. We hebben ons hart hier verloren, met z'n allen aan boord van de elf. En zullen we altijd en eeuwig wie vanzelf. Maak alle remmen los, want wij zijn geluid. Zeg echt, nog kijk maar een weg. We kiezen de confusie voor het sluit. Want het maakt dit land zo groen. We zetten alles uit, nul aan de kant. Deze plek is meer dan perfect. Want eenmaal in de rondjes stormen luid. Hebben we in ons hart verbrand, aan wat te lang zijn. Steeds maar weer, maak alle remmen los, want we zijn geluid. Te gek, nu kiek maar een plek. Verkiezen de confetti boven het strand, want het maakt dit land zo klein. Maak alle remmen los, want we zijn geluid. Te gek, nu kiek maar een plek. Verkiezen de confetti boven het strand, want het maakt dit land zo klein. We zetten alles uit, nul aan de kant. Deze plek is meer dan perfect, want eenmaal in de rondjes stormen luid. Hebben wij ons hart verbrand, aan wat te lang zijn. Ja. Ons Kelpenoorlog. De dames van de Heithelen, dankjewel dames. Ondertussen hebben we weer even onze facilitaire dienst meegenomen naar mij al. Die even de bühne een beetje schoenvegen. Dankjewel, jullie doen het echt fantastisch. Je kunt ze inhuren misschien een keer als je toes rotzooi hebt. Die men die maken alles mooi zuiver. Goed, we gaan naar de volgende groep. Nou, het is Jouds. En Jouds staat voor Jonk en Oud. Met een trotse tweede plek afgelopen jaar op het Brunsums Liedjesfestival is de pure carnavalsenergie tot grote hoogte gestegen bij dit duo. En of Kevin en Regina opkomen of afgaan, ze hebben hem altijd bij zich. Dames en heren, uit Brunsum, het is Jout met de butenmars Abmars. Hey, goedenavond Meijer. Goedenavond allemaal. Heb veel zin in de butenmars? Hoppa. Hoppa. Juste wie onze sportkapel de buur op moes. Dat mag ik terug, dan ik flink op los. Voor ik op benzinsteun aan het buffet. Lang niet gezien, kom drink de ene met. Ene dat wordt weer en voordat ik het wist. Hou ik het omver van het kapel gemist. Buitenmars, Abmars, wat gebeurt dit nu? Steeds is het hetzelfde lied. Buitenmars, Abmars, ik mis weer de clue, die is niet aan mij besteed. Buitenmars, Abmars, of het wordt gedumpt, ben ik er weer niet meer bij. Ik hoor daarvoor het moment supreme, goedenavond en merci. Noorden film ik dat geweldig in. Die dat ik minus aan het schoot verwend. Ik was de ganse wereld aan en alles op net. Dat duurde tot de donderbrek van uit de bed. En toen het besef van mine overmoed, wie ik met de kater in de keuken zoot. Buitenmars, Abmars, wat gebeurt dit nu? Steeds is het hetzelfde lied. Buitenmars, Abmars, ik mis weer de clue, die is niet aan mij besteed. Buitenmars.
is Jood. Dank jullie wel. Met de butenmars. Abmars. Dat bedoel ik. Dankjewel, dankjewel. Ja, dames en heren, we gaan nog een paar mannen. Die zijn al voor de negende keer bij de finale van CMC Live. Die hebben alles overleefd. Corona zaten we in de bioscoop. We hebben bij TV 11 gezeten. Ik heb ze al eens de Backstreet Boys genoemd voor de Vastenavond. En nou kost ik er niet aan ontkomen door ze de Stones van de Vastenavond te nemen. Daar zijn ze me zeer dankbaar voor. De 20 weken echo. Ik weet niet of ze in verwachting zijn of zo. Weet in ieder geval wel. Want hij is terug. De Black Band. Ja, dames en heren. We hebben een gigantisch probleem. We hebben maar één fan. Dat is mijn vrouw. Maar die is zwanger. Dus die koest niet met. Dus we gaan dadelijk zo hel mogelijk. Echo de Gover. Het juiste kindje wordt bij ons verwacht. En nu is aan de 20 weken echo. Wordt excellence gebracht naar het geslacht. Maar die kundige die hebben toen verlost. Dat gaat waarvan we gaan niet testen. De echte beste dat het kost. Dit wordt einde was de lovenschek. Ik hoop je lang te kijken naar is in het trek. De lovenschek. En bliek je niet te kloppen, dan geef je mij maar lek. Doe ik eens zo de echo, de is gezorgd net. Maar toch zeker aan het schietje dat versneden komt zit. Dit het einde was de lovenschek. Aan levenstlust en humor geen gebrek. Wat horen weer geschrokken van de echo. Weer zoten met de handjes in het hoofd. Wat met het resultaat van zo'n echo. Wie maakt ze dan de kinderkamer klaar? Want de kleuren blauwe pas zijn te gewoon. Dus met z'n wat, we maken alles. We maken alles wat geld groen. Dit wordt eigen was de lovenschek. Ik hoef je lang te kijken, er is in het trek. Dit wordt eigen was de lovenschek. En vlieg je niet te kloppen, dan geef je mij maar lek. Nu kijk eens door de echo, er is geen zorg en wit. Maar toch zien we aan het stukje dat er swing op zit. Dit wordt eigen was de lovenschek. Aan levenslust en humor geen gebrek. Ons kindjes ook al gauw het levensleef. Maar burger voor alles wat er weegt. Tot hij zijn eerste rammen en chance gekregen. Want nu zaten we en zoekeld in zijn weg. Dit wordt einde was de lovenschek. Ik hoef niet lang te kijken, er is in het trek. Dit wordt einde was de lovenschek. Aan levenslust en humor geen gebrek. Dit wordt einde was de lovenschek. Ik hoef niet lang te kijken, er is in het trek. Dit wordt einde was de lovenschek. En bliek je niet te kloppen, dan geef je mij maar lek. Doe iets door de echo, er is geen zorg en met. Maar toch zing we aan het stukje dat er swing op zit. Dit wordt einde was de lovenschek. Aan levenslust en humor geen gebrek. Aan levenslust en humor geen gebrek. Meijel geeft zijn groene applaus de Black Band met de 20 weken echo. Hoe ging het, Zuyat? Ja, chic man. Chic hè? Was het ook echt 20 weken freestyle, Meijel? Ja, dat zou ik kennen, ja. Zeker. Dames en heren, de Black Band, dankjewel. Dan gaan we door naar de 17e artiest. Het gaat rap vanavond, Dijen Meijel. Vorig jaar toen wonnen deze mannen samen met de heite hinnen bij de covers. Ze hebben inmiddels nog een lief geloesterd en vonden dat ze toch weer in de originele categorie mee moesten doen. Maak u klaar, maak u zin. Uit heel Schuppe Oos met ik luister naar mijn lief. Schuppe Oos. Hallo?
Ja, ja. Ja, sorry dat van mij dat je even neemt. Maar niet zo, we doen een korte intro. We staan hier nu en misschien iets anders dan dat je gewend bent. We hebben een vierde box. Die loopt gaat meer om leeg. We hebben een iets andere blues aangenomen. En het komt omdat we dit jaar in een relax-mode zitten. We zijn in de spirituele fase. Dat ze ook met deze dag moest denken aan die lief. Want het zijn zware dagen. Dus alsjeblieft, neem met uw gedachten met. Schuppen ons, ik luister naar mijn lief. Oh, wat is het? Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ik begon niet zo sterk, want ik had gemerkt. Ik heb energie dat het gaat. Ja, ja, ja. Mijn lichaam zo sterk, dat het had gewacht. Toen dat er weer feest werd gemaakt. Ik stel het in van vanaf. Zolang als het kind goed. Dus ik bedacht. Verloos, groot besloot. Ik loester naar mijn lief. Want dat kind precies vertellen. Of ik er hier nog één in bestellen. Aan dat kompas hou ik mijn 4 dagen vast. Ik loester naar mijn lief. Maar steeds als ik wil weten. Of het altijd is om te kappen of te pleiten. Dat scheelt die ganse lief. Dat is wat belangrijk, man. Ik was aan lief. Ja, ja, la la la. Auw. Ja, la la la. Auw. Ja, la la la. Ja, la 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 la. Ik weet niet wie het kind. Of in zak ik in, maar mijn lief wil nog niet en ik stop. Nee, ik zit mee op een terug. En met het geluk laai ik me van plezier alweer op. Ik stel erin van vanaf, zolang als het kind goed. Dus ik bedacht, voor een oos, groot besloot. Ik loester naar mijn lief, want dat kind precies vertellen. Of ik er hier nog één in bestellen. Aan dat kompas hou ik mijn 4 dagen vast. Ik loester naar mijn lief. Maar steeds als ik wil weten. Of het altijd is om te kappen of te pleiten. Dan scheelt die ganse lief. Het is wat belangrijk, man. Ik was aan lief. En ziet mijn lief dan ons. Het is genoeg, het is genoeg. Dan doe ik of ik doof ben en blijf ik toch. Precies vertellen, of ik er hier nog één keer bestellen. Aan dat kompas hou ik mijn 4 dagen vast. Ik loester naar mijn lief. Maar steeds als ik wil weten, of het altijd is om te kappen of te pleiten. Dan scheelt die ganse lief. Dat is wat belangrijk, man. Ik was dan ja, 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 la la la. Maar ja, dankjewel. Namaste. Dankjewel, mannen. Dank je. Kijk, dat zijn de echte. Dat was Schuppen Oos uit Heel. Ja, en dan is het nou natuurlijk tijd voor het toespubliek om een beetje naar voren te komen. Kijk eens, heel Meijel is uitgelopen, man of 10 zinnig. Ja, het begint al iets meer te komen. Daar roelt natuurlijk Prins Etje stiert voor aan. Want het is tijd voor de oorprinsen van Meijel. En ja. Goedenavond, Meijel! En dan wil ik toch nog 1 ding over zeggen. Die zijn zo muzikaal, die hebben net nog een hele act aangepast. Dus geniet ervan, oorprinsen van Meijel! En het enige wat jij niet hoeft te doen, en Helmel kennen we al, maar nou de rest van de zaal in Limburg nog, is ai. Zet hem erin! Alles automatisch is de trend van deze bitch.
Je kent er niet in, al geen ooit wel wat je weet. Al gaat er weg voorspeld en die genezen worden pech. Gaat in de wereld wat ik al zeg. Een liedje wil schrijven is wat AI nou aan kan. Met vastgelopen vieren, ieder snapt hier echt niks van. Daar moeten we niet willen, niet ik en ook niet jij. Vastelovend maken wij. Hey, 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 hey. AI, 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 ai. Deze dag reken ik niet op, oh, we zingen AI, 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 ai. Is de joeks waar ik nou op vertrouw. Hier samen vastgelovend, lach zingen niet. Alles automatisch, no controle. À la delete. Een virus kan vervelend zijn, dat weet toch iedereen. Controle à la delete en je stopt weer op een beam. Je krijgt al een reset en daar kan niks tegenop. Jong, jong, je bent er bovenop. Een algoritme zegt ons wat er te gebeuren staat. Als je de Polonaise met die zelf gaat doen, dan moeten we niet willen, niet ik en ook niet jij. Vastelovend maken wij. Hey, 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 hey. AI, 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 ai. Deze dag reken ik niet op, oh, we zingen AI, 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 ai. Is de joeks waar ik nou op vertrouw. Hier samen vastelovend, lach zingen niet. Alles automatisch, nog controle. À la delete. Ctrl-C voor showmomenten, Ctrl-V ongelak. Weer samen dan het leven. Geniet op de liefste dag. Hey, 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 hey. AI, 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 ai. Deze dag reken ik niet op, oh, we zingen AI, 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 ai. Het is de joeks waar ik nou op vertrouw. Hier samen vastgeloven, lach zingen niet. Alles automatisch, nog controle. AI, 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 ai. Deze dag reken ik niet op, oh, we zingen AI, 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 ai. Het is de joeks waar ik nou op vertrouw. Hier samen vastgeloven, lach zingen niet. Alles automatisch, nog controle. À la delete. Hey! Dankjewel. Ja. Meijel, laat ik even huren, Kieveloets, de oud-prinsen van Meel. Dankjewel, Meijel. Want, dankjewel mannen. Nee. Het was fantastisch. Ik kan niet vertellen hoeveel plezier dat die mensen achter de schermen hebben. Dat is echt fantastisch om te zien. Goed, terwijl we zo'n goeie nog niet hebben gehad, gaan we verder naar de volgende artiesten. De einde lidste alweer, het gaat snel. Vergeet als een fotoboot niet, foto's scannen, QR en dan kun je foto's maken. We gaan naar Nieuwstad. Volgens deze twee mannen is de lidste altijd de beste, of het nou een liedje gaat of gewoon een lekker pilsje. Ook deze keer gaan ze er weer een spetterend optreden van proberen te maken. Helaas niet als lidste, want dan waren ze ook meteen de beste. Uitkomend voor Nieuwstad, mij al worden guren voor Timo en Dave. Yes! Goedenavond samen! Geef me gas, geef me gas! Het glas naar de lente! Alle komen! 1, 2, en 1, 2, 3, 4! Ja! La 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 la! Ja! La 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 la! Ik heb geen glazen bol, maar vandaag wordt het wel laat. Laat, laat, laat! En met de pen is te beschrijven dat je weer gegobbeld blaad. Blaad, blaad, blaad. Voor mijn favoriete liedje klinkt gewoon ik geloof niet blaad. Blaad, blaad, blaad. Ik word met de zaak niet drugs, want ik word puntjes schetsen naad. Naad, naad, naad. Als de nachtschicht gaat beginnen, dan laat ik me niet kennen. Want het
laat zich gek en alles geven. Mot op wie zit in het leven. 1997 zoeren oeren. Zal ik nooit berouwen. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ik ben een van die spring maar zing maar ken ik liever school. School, school, school. En nog een wil ik sneuvel, ligt nog hoes, probeer te gaan. Goal, goal, goal. Ruk de prins op in de weg, dan zal ik niet overslaan. Slaan, slaan, slaan. Kan op deze galle patje af, wat ik ga zien in rol. Rol, rol, rol. Als de nachtschicht gaat beginnen, dan laat ik me niet kennen. Want het allerbeste smaakt het laatst nog de laatste. Dat zijn de schoonste oeren, dan kom ik pas op toeren. Het allerbeste smaakt het laatst nog de laatste. Hang ik wie nog in de touwen, die laat zich gek en alles geven. Mot op wie zijn dit is leven, 1997 zoeren oeren. Zal ik nooit berouwen. Ook het allerbeste klinkt de plaat nog de laatste. Voordat toen flink wordt geschranst, wordt op de allerbeste nog de laatste plaat gedanst. Maestro, musica! Smaak het glaas nog de laatste. Hang ik wiener in de touwen. Die laat zich gek en alles geven. Mot op wie zijn dit is leven. 1997 zoeren oeren. Zal ik nooit berouwen. Die beste laatste. Zal ik nooit berouwen. Ja, mij al. Timo en Dave, geef eens even een goed applaus. Dankjewel, man. Dankjewel. Super gedaan. We gaan toe. Ging het goed? Ging lekker, hè? Goed zo. Ga ik even achter het scherm even genieten van een lekker drankje. We zijn toegekomen aan de laatste artiesten voor de originele op het CMC Live. En nou gaat er... nou is het een beetje een soort van samenwerking. Er is allemaal die supergroepen tegenwoordig. Artiesten die elkaar opzoeken om samen te gaan werken. Dat deden ook Bjorn van Berkel en Ken en Robbie. Als een oud-winnaar van een CMC Live en een meervoudig LVK-finalist zich samenpakken, dan moet er wel een supergroep moet komen. Hè? Dat is gelukt. En dan kreeg ze zo'n typische Venlo'se vastelovse sound. En ja, dat gaan zij brengen bij het CMC. Dames en heren, uitkomend voor Venlo, Ken en Robbie en Bjorn van Berkel. En wat een prater. Ja, gooien over Limburg, we gaan de vasten over het vieren, we gaan brood. Het is ons niet te bevatten, vroeg geen natuurlijk watten. Het is weer duurt volstoord. En wat wie door mijn mijnen, dat kunt dan door de einde. Dit is constant aan het woord. Als hij op zijn broodstoel zit, meint hij dat dit alles weet. Wat einde brood op, nee, die helpt hem maar op. Ik in de motor, ook al boelen het geen is gesloten. Maar het tettelt maar door de ganse dag. Wat hij dan roept op, ook al stelt het niks voor in mij te pitten. Want we gluipen hem toch, we kennen hem weer toch. Maar we huren het aan dan met bedrag. Zoekheid het in een dag. Wie is niet zo geboren, de mond is vloeiend bevroren. Want het stijgt altijd op brood.
te remmen en zeker niet te tellen. Ook al mijt het jaar niet groot, het is dan net wie tante vet, die mijn tet zit alles weg. Wat einde groter, nee de helpt helemaal op, ik in de motor. Ook al woelen het heren zet gesloten, maar het tettelt maar door de ganse nacht. Wat heet dan roetkool, ook al stelt het niks voor, wie weet het beter. Want we geloven hem toch, we kennen het toch, maar we huren het aan dan met bedrag. Zo kijkt het iedere dag, maar het moet best wel gezakt zien. Dat is in verholken pracht. En is de kloon het zien gewazel, schieten we pas in de laag. Wat einde groter, nee de helft er maar op, ik in de motor. Ook al woelen het heren zet gesloten, maar het tettelt maar door de ganse dag. Wat heet dan roetrol, ook al stelt het niks voor, wie weet het beter. Want we geloven het toch, we kennen het toch, maar we huren het aan dan met bedrag. Zo kijkt het iedere dag. Ja. Wat een broter. En er stonden er eigenlijk 3 op met Robbie. Die zit in Nieuw-Zeeland te genieten van CMC Live. Waar we overigens al jaren van genieten. En ik denk ook dat we dat volgend jaar wel weer willen doen. Want er werd al gekeken, waar zien we volgend jaar? En wie kan dat beter weten dan onze eigen prins Jeroen met zijn koning Peter. Kom er eens even bij. Of Jeroen is er pap nog een beetje een adjudant. Dat kan ook natuurlijk, hè. Hey, ga ik wat bekend maken? Ja, we willen gelijk van de gelegenheid gebruik maken om al vooruit te kijken. We hebben net de 20 finalisten origineel gehad, zometeen natuurlijk nog de covers. Maar we hebben de verenigingen uitgenodigd die volgend jaar CMC Live gaan organiseren. We weten allemaal dat is een kort seizoen. Ik kan nu ook verklappen dat dat vrijdag 8 januari gaat worden. En we zijn bij die heren en dames al eens een keer geweest. We houden ze even erbij. We gaan naar Hele Heide, naar de Bokkeriers. Bokkeriers, kom er even bij, want we willen officieel gaan overhandigen. Het is opperbok Patrick en prins Rob de Eerste. Die zijn hier naartoe gekomen. En we zijn in 2014 zijn we een keer bij hun geweest. Het Corneliushuis. 2019 zijn we er een keer geweest. En ook komend jaar 2027 zijn we weer bij u op bezoek. Voordat heb je een microfoon gekregen? De opperbok, de microfoon. Heb ze? Ah, goed. Maar voordat je gaat, willen we graag het officieel overhandigen. Wat hier in het prachtige Corneliushuis op Hele Hei kunt gaan ophangen. Zodat iedereen 365 dagen min hun werk, want we gaan naar 8 januari, kunt zien dat we voor de 3e keer alweer naar het prachtige Corneliushuis komen. Ja, we zijn al 2 keer geweest. We mogen nog een keer. Ja, je zit inderdaad al eerder op Hele Hei geweest. Goedenavond, beste lui hier in deze geweldige feestlocatie hier in Meijel. En ik moet zeggen, ik moet ik allemaal een compliment maken voor de organisatie. Het ziet er geweldig schitterend uit. Want ze het schone dorp inkomstrieën, dan zie je die schoonkerk, schoon verlicht. Dat weet nog een heldskarwei om volgend jaar dat te overtreffen. Dat komt we natuurlijk wel voor zorgen, maar we hopen dat de editie volgend jaar net zo goed, minstens net zo goed gaat worden als dit jaar. Dankjewel. Nou, dankjewel. We kijken er ook naar uit. En schrijf het allemaal in de agenda. 8 januari 2027. En dan hoef ik geen appjes meer te schrijven. Dankjewel, Bokkeriers. En we zien ons. Top. Dankjewel. Dankjewel. Schöne avond nog. Dankjewel. Dan weten we in ieder geval waar dat we volgend jaar op aanboden. Dames en heren, we hebben 20 originele nummers gehad. Antoine. Betekent, er moet nog even natuurlijk een schone foto gemaakt worden. Dan nemen we alle tijd voor. Geen moet zo even tijd nemen om een foto te maken. Bijvoorbeeld in een fotoboot. Gaat je lekker wat te drinken halen. We hebben even een korte pauze. En dan zijn we zo bij je terug met
de covers. Tot zo.
noch het Glück, komm ich dich tegen. Die droomsket om de bar, worsket verlegen. Ik was al gauw op dich verliefd, dat wil ik weten. Ik zag, stel tegen die, blijf maar bij mij. De nacht is nog zo lang, kom in mijn heren. Dat ik die eens voorbij en eens ga verwijlen. Als ik die zing, dan vul ik mij in de hemel. De nacht wil ik met die gelukkig zien. In die vond ik de maan voor heel mijn leven. Die hier met heel mijn hart leefde kost geven. Ik was zo blij dat ik die zag, ik had die nudig. De wet dat ik niet meer zonder die ken. De nacht is nog zo lang, kom in mijn heren. Dat ik die eens voorbij en eens ga verwijlen. Als ik die zing, dan vul ik mij in de hemel. De nacht wil ik met die gelukkig zien. De nacht is nog zo lang, kom in mijn heren. Dat ik die eens voorbij en eens ga verwijlen. Als ik die zing, dan vul ik mij in de hemel. De nacht wil ik met die gelukkig zien. De nacht wil ik met die gelukkig zien. Van harte welkom terug naar de pauze. We gaan beginnen met de covers. Een oproep aan de artiesten die zo meteen nog moeten optreden voor de covers. Jullie mogen alvast jullie gaan klaarmaken en verzamelen achter het podium. Dan zien we hier toegekomen aan die covers. Vorig jaar was de winnaar met de covers een samenwerking tussen de Heite Hinne en Schipper Oos. Ook dit jaar
hebben we weer zo'n bijzondere samenwerking. En wel tussen de Moe Berenboys en Kabouter Oyem. Ik zie allemaal sjaaltjes. De ganse fanclub staat hij weer aan. Hartstikke goed. Hou je het even vast. Het is een ode en check. Ik moest het uitspreken als check, zei ze tegen mij. De vastelovend vieren in ons Limburgsland. Uit Horst aan de Maas. Moe Beren Oyem. Goedenavond, Mayo! We gaan jullie vanavond kennis laten maken met Jacques. Laat maar komen! Let's go! Stond jij al in de krant met zijn wieg tussen de Guinness en de whisky. Direct van het begin vlog je er dwars en erin, maar zou je zo weer van de toemel wegzie. Op zoek met Level sprong jij goed zichzelf onder het wasmooi land van jonge koren. Toen even rechter van de doos sprong iedereen los en zo is Jack Jacques geworden. Dus nog één keer weer de glazen heeft, één keer weer het water van de vieren weer de met onze kamer op. Want wie is er hier zijn niet voor niet de les. Jacques Daniels kun je niet pas los. Sint-Patrick is af, 4 van 4 vandaag. En leven als een nieuwe festival. Jacques heeft dat geboren als het auto ons niet wordt. Toen hele goede jackpot voor de carnaval. De piano aan de band, swingen van de Riverbands. Ze is een harde was verloren, net verloren. En van Piepers, Pels en Pijs, geloof je op de boemervlaai. Willem is Jack Jacques geworden. Dus nog één keer weer die glazen heen, één keer weer het water weer. Vieren weer de RV met onze kamerol. Want wie is er de dier zijn niet voor wie is de rest. Jacques Daniels kun je niet pas los. Dansen over stof, zingt zuiver uit de mode. Joek zijn repertoire van Beppie Kraft tot Ruben Chris. In de Polonaise voor optreed, heden toekoe op de kop. Een hulp van koelers, boenen, soep en broodjes walvis. Ik pak voor altijd surfen, soepjes in het terug. Nog orenballen, zittingen en viersten. Een besloot wat bent u nog met de ganse zand. Weer over uit Prins Jacques de Eerste. Dus nog één keer weer de glazen, één keer weer het water, vieren weer de met onze kamerol. Want wie is er de dier zijn niet voor wie de les. Jacques Daniels kun je niet pas los. Dus nog één keer weer de glazen, één keer weer het water, vieren weer de met onze kamerol. Want wie is er de dier zijn niet voor wie de les. Jacques Daniels kun je niet pas los. Ja, jongens. 10 van die jong mannen hier op de bühne. Geef ze nog één keer een applaus. Ja. Die werden weer zoveel de deur nog in zoeken. Dat was terug. De boel Berenboys en je moet ze gewoon om. Applaus. En nou is shot, hop, boven. Fantastisch. Ook al die fans. Hartstikke mooi, man. Hey, we gaan van Noord-Limburg even helemaal naar het zuiden. Naar Iepen. Huurde ik tegen net moet zeggen, naar Iepen. En de Rossi, die maakt al heel lang covers. Ik herinner me sowieso de halve liters bier. Daar heb ik goed flink op stond te feesten. Dit jaar moeten er ene nacht over denken. Of is het nou drinken? Hier is terug Rossi.
Weet ze dat serieus? Echt waar. Tu heb je dorst? Ik heb de ganse nacht gedronken. Geen roog. 1 nacht drinken. Dan moet ik eerst nog een nacht overdrinken. Dan moet ik eerst nog maar eens kijken wie het geeft. Dan moet ik eerst nog een nacht overdrinken. En dan kijken of dat wonder echt besteedt. La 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 ja la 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 la. Moeder was voor 10.000 euro. Door de beste elektrica die zo. Wil zich ergens goed aan, maar ik weet het niet. Gisteravond weer happy hour. 2 uur lang gratis power. Want de sport die weet ik dat het nuchter scheisse is. Wow, we maken hier een bende. Wow, party ohne Ende. Dan moet ik eerst nog een nacht overdrinken. Dan moet ik eerst nog maar eens kijken wie het geeft. Dan moet ik eerst nog een nacht overdrinken. En dan kijken of dat wonder echt besteedt. Ja, la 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 ja la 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 la. Op de hoge zoon van Marcelle wil met mij een pizza bestellen. Wil zich ergens goed aan, maar ik weet het niet. Voor vandaag dus niks meer te fixen. Doe ik liever zelf gaat mixen. Want de sport die weet ik dat het nuchter scheisse is. Wow, we maken hier een bende. Wow, party ohne Ende. Dan moet ik eerst nog een nacht overdrinken. Dan moet ik eerst nog maar eens kijken wie het geeft. Dan moet ik eerst nog een nacht overdrinken. En dan kijken of dat wonder echt besteedt. La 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 la. Merci en een schöne vastelavond. En ja, stop. Mijl, geef hem even een heel goed applaus. Rossi. Merci, merci. Kijk, en dan gaan we door naar de derde artiest in de categorie covers. Begin dit jaar wonnen ze in Beekdalen bij de covers de eerste prijs. Deze Prinsen Express dat dondert wie in de trein. En nu stopt hij voor ons hij op de CMC Live een mail. Uitkomend voor Schilveld is het feest DJ Kevin featuring VDLLL met de Prins. Ja, waar zijn al die prinsen? Kijk aan, kijk aan. Kijk eens dan, voor hebben alle prinsen erbij. Zijn er nog prinsen in de zaal? Daar zit nog een prins. Laat maar gaan, dan gaat dat. Oké, dames en heren. Feest DJ Kevin Hermes samen met de mannen van VDL. Gang maar aan de kant staan. Want die prins, die kunt er al. Zullen we er alweer?
zeg hey, ik doe niks om. De prins die komt erop. Met een pilsje in de hand, de school maar aan de kant en sleep maar achterop. Springen! Hij heeft zijn ganse leven rustig opgewacht. Tot deze vroeg kwam hij het al verwacht. Geen enkel feest, geen zongeren voorbij. Al hij er al gedanst, geen hij allebei. De jogget hebben op, met de steek op zijn kop. 3, 2, 1. Dus ik zeg hey, ik doe niks om. De prins die komt erom. Met een pilsje in de hand, de school maar aan de kant en schreef maar achterop. Polonaise! Hey, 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 hey! Oh. Met de rot van 11 maanden lang op pad, leven we hier prins nog nooit zo goed gehad. En wie elk feestje is het carnaval. Wie de prins in de lucht, de groen is bij de stal. De jogget hebben op, met de steek op zijn kop. 3, 2, 1. Dus ik zeg hey, ik doe niks om. De prins die komt erom. Met een pilsje in de hand, de school maar aan de kant en sleep maar achterop. Dus ik zeg hey, ik doe niks om. De prins die komt erom. Hey prins, wie kunnen er doen mee? Kom maar doen een beetje gas geven! Hakken! Dus ik zeg hey, ik doe niks om. De prins die komt erom. Met een pilsje in de hand, de school maar aan de kant en sleep maar achterop. Met een pilsje in de hand, dus ik ga maar aan de kant. En sleep maar achterop. Dank jullie wel! En een goed applaus voor onze prinsen! Hoppa! Ja, fantastisch. Gedans, prinsen. En Chickie stort er toch ook weer bij, man. Fantastisch. Geef ze nog een keer een applaus, hier, die mannen en die prinsen. En van deze kleine hakpartij gaan we weer naar Brunsum, oftewel Broensum. Waar het Mark en Sja een duo vormen. Altijd honger naar de vastenavond. En je moet voortje op mij doen, jongens. Je kunt goed zingen. Ja, zeker. Hey, ze gaan voor zingen. Ik ken niet meer zongen dich. Hij is terug. 3 keer niks. Hey, goedenavond, Meijer! Hey! Hey! Ah, kijk, ik zie al gaat veren. Hier staat erin, door staat erin. En achter de zaal. Ik denk dat het tijd is voor een ganse grote Polonaise! Hey, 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 hey. Meer zonder ik je lieve schat, geen dag en geen nacht. Ik heb ook nog nooit zoveel liefde gehad, geen dag en geen nacht. Ik bij de
het alles perfect. Ik laat dich nooit meer alleen. Wir blijven nur wie ich in het meer zonder ik leven schat. Geen dag en geen nacht. Ik heb ook nog nooit zoveel liefde gehad. Geen dag en geen nacht. Ik had het nooit van mijn leven gedacht. Dat ik nog iedere dag gelacht. Dus geloof me, ik in dit meer zonder ik leven schat. Geen dag en geen nacht. Ik zocht weer helemaal mis. Ook waar heb ik niet gemist. Nu heb ik weer frisse moed. Met mij geen het weer goed. Niets meer altijd van mij. Weer weer een prachtig gedicht. We hebben het samen zo fijn. Weer uren echt bijeen. Ik in het meer zonder ik leven schat. Geen dag en geen nacht. Ik heb ook nog nooit zoveel liefde gehad. Geen dag en geen nacht. Ik had dit nooit van mijn leven gedacht. Dat ik nog iedere dag gelacht. Dus geloof me, ik in dit meer zonder ik leven schat. Geen dag en geen nacht. Ja la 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 la. Ja la la. Ja la la. Ja la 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 la. Ja la la. La la la. Ik had het nooit van mijn leven gedacht. Dat ik nog iedere dag gelacht. Dus geloof me, ik in dit meer zonder ik leven schat. Geen dag en geen nacht. Dankjewel, Mael. Dankjewel. Ja, Mael, geef eens even een goed applaus. 3 keer niks. Dankjewel, mannen. Dankjewel. Goed, dan zijn we toegekomen aan de allerlaatste, ik zie, heb je Holland shoutjes daarvoor, bij de allerlaatste artiesten van vanavond in de categorie covers. We gaan naar de Metric. Ik zie dat Gans Metric is uitgelopen. Sinds 2015 is deze vriendengroep bezig met de liedjes zingen. Maar behalve zingen gaan ze ook regelmatig bijvoorbeeld naar vriendenweekenden en ze bezoeken voetbalwedstrijden. En bij alles wat die men doen, daar is sfeer eigenlijk een soort van toverwoord. Uit Metric is het non-de-zuk met de sfeerbewaarders. Hey! Mayo, goedenavond. Wij zijn non-de-zuk. Wij mogen hem afsluiten vanavond. Zijn er nog wat sfeerbewaarders in de zaal? Hey, hey, hey. Startschot klinkt en de eerste glazen is leeg. We gaan hier even zaken waar we willen, is een weg. Het loopt heel langzaam vol, we krijgen gooien moed. Ik vul het aan mijn water, dit komt goed. Een startschot klinkt, een loekskapel is galt. Het duurt heel lang, nog maar een paar seconden, wie het knalt. Kom, we tellen af, er valt niks te verliezen. De ganse zaal is hier op exploderen. Kom met ons vieren en kijk niet achteren, maar even leven en lang. En we houden goed een stuk, alle waren nog een pas, wat we hebben gooien zin. Nou is weer de waarheid zien, nou is weer de waarheid zien. Ai, ai, oh, nou is weer de waarheid zien. Ai, ai, oh, nou is weer de waarheid zien. Sfeer opgebouwd, de was erin gehouden. Er zit nog wel wat in het water, kunt hij aangeschouwd. Dit is de gekke loopt die weg, klapsgoed de hand. De eerste zien al aan het en beland. Maar echte vrienden, die helpen uit de brand.
de sfeerbewaarders van Non de Zuk. Dankjewel. Dankjewel, mannen. Geweldig, geweldig, geweldig. Non de Zuk. Fantastisch. Gans Meertrix stond hij veel aan. Dat was echt fantastisch. Goeie support. Goeie support. Jazeker. Kijk. Echt verdurp. Echt support. Non de Zuk. Zo moet dat. Ja, Rob. Pas. Het zit erop. Het zit erop. Tenminste, oh, we hebben 25 liedjes gehad. Ja. De beker staat er nog. We hebben, je ziet al, nou komt er een band. En die band die gaat zorgen voor live muziek. En volgens mij gaat er niks boven live muziek. Ze hebben ook een heleboel. Dus echt merchandise. Merchandise. Ja. Rob, ik zou zeggen, kondig ze aan. Ja, dat mij is al. er over. We zijn toegekomen aan het einde van het CMC. Nog niet gans, want we hebben de uitslag straks nog. Maar in de pauze kunt je gewoon genieten van de band van vanavond. Mail naar de Guren voor nachtwerk.
bedrijven of komt pleiten, of alles stopt, hey, zo niet dan gaan we. We kunnen samen door een deur. Heel erg bewegen in zijn zeven. We komen straks ons wel weer tegen. Het zien de feiten, daar moet ze weten. Dan is het vast te overveur. Toen is het vast, toen is het vast, toen is het vast te Ja, vastelovens vrienden, bijna diep voor de uitslag. Maar we gaan nog even in voor jullie zingen. Ich schieb mich die Straße bis nach Mitternacht. Ich hab das früher auch gern gemacht. Ich brauch dafür nichts. Ich sitz am Tresen, trinke noch ein Bier. Früher waren wir oft gemeinsam hier. Das macht mir nichts. Wir kicken über, sitzen tief im Bett. Stell mir vor, wenn das deine neue wäre, das juckt mich überhaupt nichts. Auf einmal passt mir gegen auf ihn zu und mach ihn an, lass meine Frau in Ruhe. Frag nur, hast du dich nicht? Und ich denke schon wieder nur an dich. Verdammt, ich lieb dich. Ich lieb dich nicht, verdammt, ich brauch dich nicht, verdammt, ich will dich nicht verlieren. Verdammt, ich lieb dich nicht, verdammt, ich brauch dich nicht, verdammt, ich will dich nicht. Ich will dich nicht verlieren. Ori, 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 sing it. Ori, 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 Hallelujah, hallelujah,
das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben noch immer Lust. Da sind wir dabei, das ist prima. Die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben noch immer Lust. Da sind wir dabei. Hallo. Ja, maar joh, geef ze even een heel goed applaus, de band van vanavond. Nachtwerk en ze komen straks door de uitslag nog die tweede set spelen. Goed, we zijn aangebroken aan het grote moment, de uitreiking van de winnaars van het CMC Live Festival. En natuurlijk ook die covers. Ik kijk even of Bas in de buurt is. Dan gaan we langzaam over naar de grote uitslag. Kijk. Dames en heren, we gaan beginnen met de voorzitter van de jury nog voor het halen. Chantal van Zundert. Ja. Goedenavond allemaal. En is het een beetje gezellig in de zaal? Ja, dat idee had ik al. Ja, hey, Rob, wij geven de band even de kans om gaat aan de kantje schuiven. Want ik ga namelijk alle coverartiesten het podium opvragen. En daar moeten we een klein beetje plaats voor maken. Dus ik denk dat het verstandig is dat je even nog iPads en zo aan de kant zet. Want anders, kijk eens, helemaal. Nou, die coverartiesten, die gaan we naar boven halen in alfabetische volgorde. Dus het zegt niks over de uitslag. Dan komen ze als eerste 3 keer niks uit Brunsum. Oh, daar waren er een paar wakker in de zaal. Heel goed, jongens. Even een sprintje trekken. En dan komen ze naar boven her. En ondertussen... Een hele goede avond. Dan komt naar boven feest DJ Kevin. Hermes featuring VD LLL uit Schenveld. Ah, dat was goed op aan het letten. Zo al die prinsen bieden. Ja, goed zo. Heel goed. En dan de Moelberen Boys. Uit Horst. Ja, ze zijn onderweg. Ze zijn onderweg. We hebben alle tijd, jongens. Ah, kijk eens, daar zijn ze. Welkom. En dan gaan we naar de laatste van de boven te halen. Dat is Rossi uit Epe. En heb je een klein beetje zenuwen? Oh, nou gaan we willen zingen. Ja, ik vul die grazeline even mee. Nou ja, dat is wel een heel belangrijk moment, hè. Zijn we allemaal compleet? Ja, nee. Rossi, du mocht naar voren komen hier. En volgens mij kunnen we dan starten. Nee, Chantal, we missen er nog één, hè. Non de Zuk. De mannen van Non de Zuk. Natuurlijk. En als laatste naar boven, Non de Zuk. Ja. Daar hebben we ook Bas voor. Daar houd je het met in de gaten. Ja, ik zei al, we zijn met een hele hoop man. En we hebben ze, hè. Du hebt alle cup geteld. Neem eens vergeten. Goed, jongens. Ik zie allemaal jongens. En mannen. Wij gaan beginnen en we gaan het als volgt doen. We gaan starten bij nummer 5. En zo gaan we langzaam samen naar de winnaar. Op de 5e plaats. Gewoon eens even heel belangrijk doen. Je kijkt me al een beetje met hier. Op de 5e plaats is geëindigd met 320 punten. Rossi, proficiat. Mogen een applaus. Heel goed. Chic dat ze erbij was. Dan gaan we naar nummer 4. De 4e plaats is voor... met 352 punten. Voor feest DJ Kevin. Proficiat, jongens. Dan gaan we naar de 3e plaats voor de categorie covers.
En op de derde plaats is geëindigd met 354 punten. 3 keer niks. En dan werd het spannend. Wie hebben we nog? Ja. Nondezuk en... We willen Nondezuk en de Moelberen ooit even naar voren komen. Kom je hier voor aanstaan. Spannend. Ja, sowieso chic dat je zoveel aanhang met hebt genomen. Heel erg fijn. Goed, houd je elkaar vast. Oh, dat is al één groep die gewoon al klover stond. Nou, Want wat gaan we doen? Ik ga namelijk nummer 1, de eerste plaats, gewoon nog opnemen. En ik ga nog ook al vertellen dat het een dikke eerste plaats is. Het is namelijk een eerste plaats met een puntjeverschil van 42 punten. Ja. Goed, zit je er klaar voor? Op de eerste plaats is geëindigd met 418 punten. Oet de Meterik Nondezuk. Van harte proficiat, jongens. Nondezuk met de sfeerbewaarders. Goed, dan vragen we Jeroen Laven naar boven, want hij gaat namelijk de trofee uitreiken. Jeroen. Prins Jeroen aan Uchte hier om de bokaal te overhandigen. En natuurlijk de Moelberen Ooyen, proficiat met uw tweede plek. Super gedaan. En mij al geeft ze nog een groene applaus. Nondezuk. Ja, en mannen, ik denk dat we nog één keer willen huren. Gaat dat lukken? Dat gaat lukken. Ik ga even kijken, zijn er een aantal microfoons? Zet je de bokaal voorzichtig neer, want er kan van alles mee gebeuren met bokalen. En dan gaan we nog een keer loesteren en vooral kijken naar de sfeerbewaarders. Hier zijn de microfoons. Mail de winnaars in de categorie covers. Nondezuk. Ja. Staatsschokleed, het eerste glaas is leeg. We gaan in even zaken horen, willen ze zijn weg. Het duurt heel langzaam vol, we kriegen gooien moed. Ik vul het aan met water, dit komt goed. Het staatsschokleed, een joekskapel is koud. Het duurt heel lang, nog maar een paar seconden, wie is het knalt. Kom, we tellen af, er wel niks te verliezen. De ganse zaal, de stuur op exploderen. En niet meer achterom, want we leven niet lang. En weer alle boeken stuk, allemaal mogen vast. Want we hebben gooien gezegd, nou is weer bewaarders zien. Nou is weer bewaarders zien. Ai, ai, oh. Nou is weer bewaarders zien. Ai, ai, oh. Nou is weer bewaarders zien. Sfeer opgebouwd, de was erin gehouden. Er zit nog wel wat in het vaart, maar kunt die aangeschouwd. Dit is de eigen lucht die weer knapzoete hand. De eerste zien al aan het en beland. Want echte vrienden, die helpen uit de brand. Kom met ons vieren. En kijk niet achterom, want we leven niet lang. En we houden goed een stuk, allemaal mogen vast. Want we hebben gooit gezegd, nou is weer bewaarders zien. Nou is weer bewaarders.
wanneer we leven lang. En we houden goed een stuk, alle lange mogen vast, want we hebben nooit gezet. Nou is weer we waren zien, nou is weer we waren zien. Ai, ai, oh, nou is weer we waren zien. Ai, ai, oh, nou is weer we waren zien. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Ja. En geef ze nog een keer een heel goede pauze in de categorie covers. Non de Zak! Hey! Bijna bedankt. Gefeliciteerd mannen. En neem de trofee dadelijk met. En we zijn toegekomen aan het grootste moment van de avond. Er wordt nog even een foto gemaakt. Jongens, kom publiek bij elkaar staan. Met trofee voor de foto. Kijk. Dames en heren, mij het is tijd geworden voor de bekendmaking van de prijs voor het beste liedje van vanavond op CMCM Live 2026. Voordat we dat genomen, wil ik even de voltallige jury naar voren halen. Chantal die staat al achter op de bühne, maar ik wil ook Gerard naar voren. Ze moeten volgens mij vanuit de zaal komen. David Peters, Twan Relau, Roel Dijkstra en Julie Notemans. Jullie mogen langzaamaan deze kant op komen, want dan gaan we beginnen met de bekendmaking van de grote prijzen. Terwijl de felicitaties nog rondgaan. Is het langzaamaan tijd dat we gaan kijken of de CMC gaat winnen. In mei al. Goed zo, geniet je van, joh. Ja, dan gaan we een podiumwissel doen, want... Hey! De covers gaan het podium verloten. Chantal, die is er nog. En de andere juryleden op, had je die al naar voren geroepen. Zeker. Want die stond ergens nog in de zaal, volgens mij. Zie dat de beker nou wordt weggehaald. We wachten dus nog even op de jury. En die moeten vanuit de zaal komen, dus dat kan misschien even Ja, ik sturen. ga even kijken. Waar zijn onze juryleden gebleven? Oh, die komen eraan. Die komen eraan. Chantal, kijk eens even naar die mede-juryleden. Wat Wim Haai allemaal in de jury? Waar je... De jury, David Peters, Ja, Twan hey, Relau. daar komt je. Daar komt Dat is je. David Peters inderdaad. Julie Notermans, Roel Dijkstra en Twan Relau van de Totterzak. Heel goed. En uiteraard zie ik daar Jeroen, onze prins Jeroen van de Kempernazen. Allereerst wat bedankjes uitreiken. Als bedankje voor het jureren. Ik moet wel zeggen, die bedankjes weer steeds groter zijn, echt, Twan. Weer steeds groter, zie je dat? Het eerste jaar was het nog een heel klein flesje schubbel, hè. En nou een heel beerpakket. Even vragen, Wim er gewoon niet. Wim! Geweldig. Ja, juryleden, je zit allemaal hartstikke bedankt. Je hebt al van Jeroen een prachtig beerpakket gekregen. Nee, was moeilijk deze keer. Ik ga even gewoon aan Twan vragen. Twan, je als ondertussen ervaren jurylid. Wat vond ze ervan? Ja, het was weer een geweldig hoog niveau. Verrassende optredens uit de ganse provincie. Dus vast en overigens op het top. Fantastisch. Kijk. Ja, Chantal, dan gaan we toch vragen of dat de juryleden het podium willen verlaten. Vergeet het bedankje natuurlijk niet. Want anders moet ik dat weer allemaal mijn hoes nemen. Oké, goed. Chantal, dan is nou toch echt het moment aangebroken dat we bekend gaan maken weer met CMC het gewonnen. En dik het woord. Ja, aan mij het woord.
Wij gaan het weer op dezelfde manier doen als net. Wij gaan namelijk de top 5 naar boven halen in alfabetische volgorde. Dus het zegt wederom niks over de uitslag. Maar de 5 beste van vanavond, die komen hier op het podium te staan. De eerste die naar boven mag komen, en dat wil ik u echt huren, en een groot applaus. Dat is namelijk voor Veerton. Veerton moet naar boven komen. De mannen van Veerton in de top 5. Kom even naar boven toe. Ik zie zij veel voorbij komen. Een van de 5. Veerton. Een op de weegschaal ontsloot deel. Verzekerd van het jacket ideaal. Het groeit dus niks als slit dat ik finaal op deel. Geen extra kilo's is het nu normaal. Want nu dan nog sinds geen dieet. En op de sportschool niet besteed. Veel zinde zorgen. En daar komen ze aan. Veerton, dames en heren. Volume, cup, doet de kast. We gaan stukken in de boek. Moet het goed is weet hoe goed. Dus dan wil je even aan de rotte vast. Nou, dat is de eerste. Wij gaan door met de volgende van de beste top 5. Dan mag ik naar boven, heer. Claire. Claire. Claire, kom naar boven. Kijk, de man die op die kruk zit, hij zit al klaar voor komend jaar. Ook al is het pas zijn schoon zich, het is echt waar. Want van één ding heeft hij echt geen spiet, zeg maar van zonnig non-stop gaas. Hij ging van noord tot zuid, de slaap wordt hem niet te baas. En ze moet natuurlijk even genoeg de zaal komen. Wordt er even opgeleerd. De zon straks op, de klok die lekt, dit gas niet stop. De nachtbrekkers gaan 3 dagen lang aan boord. Weer zien de shopverjagers, vaste loversmakers. Al is het dag, al is het nacht, verliezen hoe ze op volle kracht. Weer zien de rundjesgevers, nacht van snobelevers. Die wordt met pilsen. En mij al beste. Claire. Zo is het. Chic dat ze erbij zit, Claire. We gaan naar de volgende artiest. Kom maar naar boven. De Plakband. De Plakband, ja zeker, kom maar naar boven. Zit de derde. De mannen van de Plakband. We gingen naar de 20 weken echo. Het juiste kindje woont bij ons verwacht. En jullie zijn de 20 weken echo. Wordt excellence gebracht naar het geslacht. Maar die kundige die herders toen verlas. Met gek van we gaan niet testen. Ze moeten natuurlijk vanuit de zaal komen, die mannen van de Plakband. Dat deel even. Dit wordt einde van de loverschek. Geen hoef niet lang te kijken, nee, ik zie het rijk. Dit wordt einde van de loverschek. En bliek je weet te kloppen, dan shake je me maar lek. Look ik zo de echo. En daar zien ze, de mannen van de Plakband. Nou, dat zijn de mannen van de Plakband. We hebben nog 2 artiesten te gaan. Spannend, spannend. Het is inderdaad spannend, Rob. De volgende artiesten die naar boven mogen komen, dat zijn de Happy Hot Dogs. Happy Hot Dogs, jazeker. Door het Kom jaar erboven. mis ik de vibe. Altijd te laat met elke hype. Geen kiers gegeten van Gen Z. Ik denk mij echt, wat een brie. Maar met vastelovend huur ik er weer bij. En vul ik mee met schepen die slee. Mijn pekske bont, mijn patas wit. Mijn dansjes scoren een echte TikTok-hit. Maak plaats voor deze 90's hit. Het is vastelovend. Vastelovend is lid. Happy Hot Dogs. Selfie voor mijn fans. Ach, tu. Mijn doen weer voor de les.
Jongens, alvast proficiat met uw plek in de top 5. En dan gaan we naar de laatste artiest en dan hebben we onze top 5 compleet. Mogen ik naar boven de mannen van Schuppe Os. Schuppe Os! De mannen van Schuppe Os. De lidste van de 4 groepen die we de vuur halen. Ik begon ijzer sterk, want ik had gemerkt, ik heb energie dat het kan. Mijn lichaam verzorgd, dat het had gewacht, doordat er weer feest werd gemaakt. Ik stel het in van vanaf, zolang als het kind moet. Dus heb ik bedacht, voor het noos, gewoon besloot. Ik loester naar mijn lief. Want het kind precies vertellen of ik de rie nog één keer bestellen. Aan dat kompas waar ik... Heb je allemaal nog gaan te drinken? Niet? Oh, oké. Je krijgt de huren nog een klein minuutje, maar die hebben niet door wie lang een minuutje is. Ja, mensen, toes moeten ook even zeker. tijd hebben om door de koelkast te lopen. Plaspauze, reclame. Even kijken, want ik zie dat het, even als rekenspecialist, het verschil maar 14 punten is. Hè. Ja. Nou. Ja, de Happy Hot Dogs, we kunnen weer terug. We kunnen door, Jurig. Goed. We gaan door met jurylid nummer 4. En wederom starten we met de plakband. De plakband krijgt maar liefst 90 puntjes van jurylid nummer 4. 90 punten voor de mannen van de plakband. We gaan door naar 4 ton. En 4 ton krijgt 85 puntjes. 85 punten voor 4 ton. Dan is aan de beurt Schuppe Os. En Schuppe Os krijgt van jurylid nummer 4 84 puntjes. 84 punten voor Schuppe Os van jurylid nummer 4. De puntje voor Claire. 72 puntjes. 72 punten voor Claire. En tenslotte de Happy Hot Dogs, die kregen maar liefst 81 puntjes. En 81 punten voor de Happy Hot Dogs. Mooi. Nou, nog 2 juryleden te gaan. Wij gaan door naar jurylid nummer 5. Ik hou van dat enthousiasme, jongens. Maar we gaan door naar jurylid nummer 5. En we beginnen bij de plakband. De plakband krijgt van jurylid 5 85 puntjes. 85 punten voor de plakband. En dan gaan we door met 4 ton. En 4 ton krijgt 75 puntjes. En 75 punten voor 4 ton. Dan gaan wij voor jurylid nummer 5 naar Schuppe Os. En die krijgen 80 puntjes. 80 punten voor Schuppe Os. De Happy Hot Dogs die krijgen maar liefst 85 puntjes. 85 punten voor de Happy Hot Dogs. En dan hebben we Claire. En Claire krijgt 85 puntjes. En 85 punten voor Claire. Zo, laatste jurylid. En dan zussen we hem de winnaar gaat weren. Ja, 20 punten verschil voor een 20 weken echo. Dat is vrij veel, maar we gaan natuurlijk. We gaan beginnen met de plakband. De plakband krijgt van jurylid nummer 6 81 puntjes. 81 punten voor de plakband. Achter mij werd al heel druk gerekend. Maar we gaan door met Schuppe Os. En Schuppe Os krijgt van jurylid nummer 6 91 puntjes. 91 punten voor de mannen van Schuppe Os. We gaan door met de mannen van 4 ton. Ze krijgen van jurylid 6 86 puntjes. En 86 punten voor de mannen van 4 ton. Dan gaan we door naar de Happy Hot Dogs.
En de Happy Hotdogs hebben een totaal van 87 punten. 87 punten voor de Happy Hotdogs. En dan blijft over Claire met 88 punten. Dat betekent dat wij een winnaar hebben met een totaal van 515 punten. Mogen een heel groot applaus voor de winnaar van CMC Live 2026, de Plakband. Ja, super jongens, proficiat. Voorzichtig. De Plakband. Jongens, de Stones, wie moeten we nou gaan nemen van de vaste avond? Het gaat steeds beter. Het gaat steeds beter. Fantastisch. En uiteraard huurt daarbij de kusjes van Chantal. Ik ga even Peter rijden, de microfoon. Oh, ik ga je eerst feliciteren. Peter, ik ga nog even de microfoon geven, want jij hebt wat prijzen te overhandigen. Ja, tuurlijk. Leef u, de winnaars van CMC Live 2026, de Plakband. En uiteraard, zo wie de meisjes jullie ongetwijfeld weten, gaat de winnaar van CMC Live naar huis met een mooie trofee en een wisselbeker. Maar wat nog belangrijker is, was de Milestone Music Check, die recht geeft op een gratis opname voor het volgende nieuwe nummer van de Plakband voor de vastelavond van volgend jaar. Mag ik nog een daverend applaus voor de winnaar CMC Live 2026, de Plakband. Peter, uiteraard moet je de bokaal overhandigen aan dan Jeroen. Prins Jeroen natuurlijk met de wisselbeker. Peter, aan u natuurlijk de bokaal te overhandigen. En dan komt je nou dan komt je echt, dan gaan we samen. Mijl, de winnaars van CMC Live 2026, de Plakband. We gaan natuurlijk loesteren dadelijk nog een keer naar de 20 weken echo. Dames en heren, zet aan. Dan komen de microfoons. Met alle respect, wat ik zei wordt niet gelogen. Ja. We hebben serieus 0 fans bij ons. De enige fan die we hebben... Ja, dat stond dat wel, sorry. Mijn vrouw is zwanger. Daar is het nummer trouwens niet op gebaseerd. Daar komen we pas later achter. We gingen naar de 20 weken echo. Nog een keer. We gingen naar de 20 weken echo. We gingen naar de 20 weken echo. Lekker! De Goalball! Hop, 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 hop! We gingen naar de 20 weken echo. Het eerste kindje wordt bij ons gewoon. De Goalball! En jullie zijn de 20 weken echo. Het dikste is gevochten uitgeslagen. Maar die kundigen die herders doen wel los. Dat gaat wel van, we gaan niet wisten. Nee, echt niet wisten dat het kost. En doe het als dit wordt een rosse lovenschek. Ik hoef niet lang te kijken, nee, ik zie het trek. Dit wordt een rosse lovenschek. En blijf je weer te kloppen, dan zit je niet maar lek. Look, hier is door de echo, er is een zorgenlicht. Met nog steeds aan de stuutje dat er niet komt zit. Dit wordt een rosse lovenschek. Aan deze
We gaan er nog een keer proberen. We gaan weer voor de echo. En de allerhelste van mij al. Wat ongeveer geschrokken van de echo. Echo, weer zulten met de handjes in het hoofd. Wat met het resultaat van zo'n echo. Echo, wie maakt ze dan de kinderkamer klaar? Want de kleuren zijn te gewoon. Dus met z'n op, we maken alles. We maken alles wat heel groen. Dit, we eigen was de lovenschek. Ik hoef je nog te kijken, nee, ik zie het recht. Dit, we eigen was de lovenschek. En vlieg je niet te kloppen, dan schiet je niet meer weg. Look, hier is door de echo, dit is de zwarte wit. Laat toch zien aan een stukje dat de swing op zit. Dit, we eigen was de lovenschek. Alleen ons tussen humor geen gebrek. Ons kindje is ook al gauw het levensleed. Maar buiken op voor alles wat er deed. Tot hij zijn eerste rammelingsheks gekreeg. Want nu staat er en zoekt al in zijn weg. Dit, voor einde was de lovenschek. Ik hoef niet lang te kijken, nee, ik zie het plek. Dit, voor einde was de lovenschek. Alleen hoe dus een humor geen gebrek. Dit, voor einde was de lovenschek. Ik hoef niet lang te kijken, nee, ik zie het plek. Dit, voor einde was de lovenschek. En wie je niet te kloppen, dan schiet je weg wel lek. Doe niet eens door de echo, er is een zwarte wit. Maar toch zien we aan een stukje dat de swing op zit. Dit, voor einde was de lovenschek. Alleen ons dus een humor geen gebrek. Alleen ons dus een humor geen gebrek. Dankjewel! Michael, laat ik hier voor de 20 weken echo van de Black Band. Proficiat mannen. Op de foto de winnaars van het CMC Live 2026, de Black Band. 20 weken echo met de check van Milestone in de hand. En Jeroen, ik zie dat ze inmiddels de microfoon al is. Ja, je hebt natuurlijk de wisseltrofee, de bokaal, de Milestone Music Check. Maar het doel van CMC Live is het stimuleren van alle creatievelingen van Limburg om de schone vastelavondsmuziek te maken. En dat zijn niet alleen de auteuren, maar het zijn ook de schrijvers. Daarom hebben we weer altijd voor tekst- en muziekschrijvers ook een oorkonde. En dat is niet hier, beide van hetzelfde. Maries Playmakers, het beide geschreven. Ik geef van hem Ugeren, als Geerde aan Maries wilt geven. En dan moet ik één keer een heel groot applaus voor de winnaars, de Black Band. Ja, super heren. 8e, 9e keer, wat is het? En dan gewonnen, 9e keer. En ik heb net al gehoord dat ze de 11 gaan volmaken. Hartstikke chic. Nou, amuseer je nog, we zijn nog stadig nog honger. Ik ga even netjes afsluiten voordat natuurlijk de band nog eventjes de tent hier op de kop gaat zitten. Ik wil natuurlijk Schakels Licht en Geluid hartstikke bedanken voor de schoon buun. Houtvideo voor de livestream, de omroepen die het uitzenden. De campernazen dat ik vanavond mijn enige kans om dit ooit in een prinsenpak te doen, dat ze mij dat gegund hebben. Dankjewel mannen en dames. De gastvereniging die we uitgenodigd hebben, natuurlijk de Bingert, die het fantastisch hier voor elkaar hebben gehad. Maar vooral iedereen die hier was. De Luurt Meijel, applaus! Ja! En, hoe was het? We hebben de 2 presentatoren voor de eerste keer met z'n tweeën. Dus mogen nog een applaus voor Bas Poels, Rob van Soes. Dankjewel heren. Ja, die zei het al, we gaan hier plaats maken. Misschien dat we even een plaatje draaien. We gaan er een klein feestje van maken met de band. Nachtwerk. Ik wens u een schoon seizoen en tot de volgende. Dankjewel.